Goedenavond allemaal en welkom bij het webinar Inclusiviteit op jouw vereniging. Mijn naam is Eline, ik ben werkzaam bij de Hockeybond op de afdeling Vereniging en Hockeyers. En ik zal vanavond de chat in de gaten houden. Deze chat kunnen jullie namelijk gebruiken voor al jullie vragen, opmerkingen, ervaringen. Zet alles erin. Op jullie vragen komen wij later vanavond vast nog een keer terug als we richting de tafel gaan. Dus stel die vooral. Inclusiviteit is een precair onderwerp. En wanneer je het bespreekbaar maakt, kan dat voor ongemakkelijke situaties zorgen. Weet ook dat je daarin fouten kan maken en mensen wellicht pijn kan doen. Maar zorg ook dat je juist wel met dit onderwerp aan de slag kan gaan. Want als je niets doet, dan zal alles blijven zoals het is. En zal er in ieder geval niks veranderen. Ga met elkaar in gesprek en leer ook van alles wat vanavond gezegd wordt of wat ter tafel komt. En gebruik dus vooral ook de chat mocht je nog vragen hebben over dit onderwerp. Voordat we naar de tafel gaan, wil ik jullie eigenlijk de eerste vraag al gelijk stellen. Wat betekent inclusiviteit voor jou? Waar denk jij aan? Wat houdt het volgens jou in? Zet het vooral even in de Mentimeter. De link komt nu in de chat te staan. En denk er ook misschien nog even over na als je niet gelijk een antwoord hebt. Totaal niet erg. En zorg vooral dat het anders op een later moment wordt ingevuld. Dan wil ik graag mijn collega Yvette aan jullie voorstellen. Goedenavond, Yvette. Dankjewel, Eline. Goedenavond allemaal, ook namens mij van harte welkom. Ik ben Yvette van Graaf, werkzaam voor de KNB op de afdeling Vereniging en Hockeyers. Directe collega van Eline. Van harte welkom bij webinar over inclusie. Eline zei vul de Mentimeter in, je hebt je wel even de tijd voor. Heb je een paar minuten de tijd voor, 5 minuutjes ongeveer. Dus klik even op het linkje en kijk langzaam hoe het werkt. We hebben ongeveer 50 aanmeldingen binnengekregen van 45 verschillende verenigingen ongeveer. Supergoed dat jullie allemaal aanhaken. En om rustig op te starten zal ik eerst eventjes de mensen aan tafel ook even voorstellen. Naast mij rechts zit Erik Gerritsen, directeur van de Nederlands Hockeybond. Daarnaast hebben we Maaike, van harte welkom. Jij bent van Hockeyclub Nijmegen. Tegenover jou zit Willem, Hockeyclub USAC, Utrechtse Studenten. En we hebben Peter van Hockeyclub Dynamics. Van harte welkom. Van harte welkom ook jullie nogmaals bij de webinar over inclusiviteit. Nou, de KNB voert al sinds 1998 beleid op het gebied van sportiviteit en respect. En inclusie heeft daar op de een of andere manier op een onderdeel vaak wel een onderdeel van uitgemaakt. Maar de visie op inclusie zoals we dit sinds dit jaar hebben geformuleerd, is eigenlijk nog veel groter dan alleen sportiviteit en respect rondom het veld zelf. Dus wij zijn eigenlijk ook heel erg benieuwd hoe het gaat op en rondom de velden en wat jullie al vinden, wat denken over inclusiviteit. Dus ik weet niet of er al iets binnen is gekomen bij de Mentimeter. Even naar het scherm om te kijken of daar al antwoorden op komen te staan. Volgens mij voor nu nog niet, dus wellicht dat het een lastige vraag is. Het kan ook een lastige vraag zijn. En het kan er eventueel ook gewoon nog een technisch probleempje zijn hoor, die inkomt. Dus in de chat is als het goed is ook de link gezet en voel je vrij om daar in te zetten. Maar zoals ik al zei, KNB is dus al bewust bezig met inclusiviteit en sportiviteit en respect. Nou, 1,5 jaar geleden is de strategische visie ontwikkeld en gelanceerd. Erik, zou jij daar iets meer over kunnen vertellen? Hoe ook dus misschien ook de visie tot stand is gekomen? Ja, van de strategische visie. En dan zal ik proberen iets van een doorvertaling naar het onderwerp inclusie. Ja. En we hebben volgens mij wel inderdaad een duidelijke strategie en ook een duidelijke link met inclusie. Maar dat betekent niet dat we zelf al alles weten en zelf al alles goed doen. Dat is denk ik iets anders. Dus ook wij zijn zoekende en ons aan het doorontwikkelen. Dat is misschien goed om te zeggen. Tijdens het voorgesprek net met Peter kwamen we erachter dat, ik wist het wel, maar ik realiseerde het me nu nog een keertje extra, dat de strategische visie van de KNB en de verenigingen, want het is een visie die in 1,5 jaar tot stand is gebracht en dus 1,5 jaar geleden is gelanceerd. Dat is een gezamenlijke visie van zowel de KNB als de verenigingen. Dat hebben we samen met jullie, met de clubs, bekendgemaakt. Maar de dag waarop het gelanceerd is, is dezelfde dag geweest als waarop de Hockey Foundation is gelanceerd op 9 september 2020. Nou, dat komt straks nog aan de orde. Is misschien een
een toeval, maar misschien ook niet. Hè? Dus dat weet ik niet. Maar dat was op jouw vereniging Amsterdam Dynamics. Dus dat is in ieder geval, denk ik, leuk. Misschien goed om iets over de strategische visie van de KNB. Een grote ambitie hè, zit erachter. Een Nederland hockeyland. Iedereen houdt van hockey. Hè? Nou, dat zegt al dat het groot is en anders is. En dat het toegankelijker en groter is dan nu. Hè? Dus dat is, als je de doorvertaling maakt naar diversiteit en inclusiviteit, denk ik de belangrijkste. Dat we als Nederlandse hockeysport, dus KNB en de verenigingen zeggen van we willen toegankelijker zijn dan nu. We willen aantrekkelijk zijn voor een grotere en diversere groep aan mensen. En we willen ons niet alleen aantrekkelijk zijn, maar we willen dat ook iedereen zich zo welkom voelt bij ons. Dus dat wij ons zo wel openstellen en aanbieden, maar dat iedereen zich zo welkom voelt. Dus dat is eigenlijk de basisgedachte die achter de hele strategie zit. En die vullen we op allerlei manieren in, maar daar zit een hele duidelijke denk ik rijkwijde of inclusiviteit ook in. Nou, een belangrijkste strategische thema daarbij is hockey overal van iedereen. Dat zegt het misschien nog wat meer. Hè? Dat we op alle plekken in het land, alle locaties, bij alle soorten mensen, alle type mensen, overal en iedereen, dat hockey aanwezig moet zijn, bereikbaar moet zijn, benaderbaar moet zijn, maar ook fijn moet voelen. Dus dat is wat daar, denk ik, als allergrootste ambitie achter zit. En daar zijn heel veel elementen die je dan eruit kan lichten. En die komen straks denk ik nog wel wat uitgebreider voorbij. Aan welke knoppen je dan kan draaien om dat te tonen. Maar wat ik zelf wel een belangrijke vind, denk ik, om... Want dan tegelijk is inclusiviteit en diversiteit is ook een hot topic, hè, zeg maar. Dus het wordt ook veel... De hele samenleving heeft het erover. Ik merk altijd aan mezelf dat ik dat eigenlijk ontzettend goed vind. Maar er is ook soms een kant van mezelf die daar... irritatie is niet een groot woord. Maar dat ik dan hoop dat het niet een modegril is en wordt. Maar dat het echt en vanzelfsprekend is. Dus dat is wat wij ook elke keer proberen te uiten en te benadrukken. Want wij zijn dan de landelijke koepelorganisatie in feite, hè, van de hockeysport. En dan word je vaak en snel de hoek ingetrokken van dat je meedoet aan campagnes, dat je charters ondertekent, et cetera. En dat is in principe allemaal goed. En willen wij ook doen en is ook helemaal geen probleem. Maar we hebben wel nu heel sterk tegen elkaar gezegd, laten we het vanzelfsprekend laten zijn. En laten we het in alles wat we doen naar voren laten komen. En het risico daarvan dan kan weer zijn dat het misschien wat minder zichtbaar is. Hè? Maar ik heb het liefste dat we, dat zeg ik intern ook altijd, laten we nou stilletjes aan gewoon resultaten boeken. En laten we de strategie die allerlei handvaten en aanknopingspunten biedt om inclusiever te worden, laten we die samen met de clubs ter hand nemen. En laten we als KNB, als organisatie, het goede voorbeeld geven en niet alleen maar met vlaggetjes zwaaien en dingen doen. En als dat moet, doen we daar ook aan mee en ondersteunen we. Maar is dat wel ondersteunend? En dus hebben we ook wel, en dat kunnen wij makkelijker doen, denk ik, dan verenigingen in de lokale context, hebben wij ook niet een keuze gemaakt om op 2 of 3 thema's in te zetten en daar dan alle aandacht naartoe te stoppen. Maar hebben wij bewust de keuze gemaakt om het als in ons geheel van onze strategie en het geheel van wat we zijn en doen, dat het overal gaat doorklinken en zonder een paar dingetjes aan te zetten. En dat we zo langzaam ervoor gaan zorgen, hopelijk, dat heel Nederland van hockey gaat houden. En waar dan ook, op welke manier dan ook. Als fan, als toeschouwer, als hockeyer, als ouder, als betrokkenen. Dat ze er een positief gevoel bij hebben. En dat in ieder geval iedereen er een keer mee in aanraking is gekomen. En zich het als benaderbaar en op een welkome manier zich voelen om er te gaan komen. Dat is denk ik het allerbelangrijkste. En in de hoe we dat de komende jaren gaan doen, zullen we misschien ook best af en toe foutjes maken. Of zullen mensen denken van waarom doen ze dan
niet aan deze campagne mee, omdat we dan net een keer kiezen om echt aan het werk te gaan en een keer een campagne over te slaan. En dan maken we daar misschien net weer een keer een verkeerde keuze of iets. Maar het belangrijkste is, en dat hebben we als volgens mij volmondig als bestuur van de bond en als het hele bondsbureau gezegd, laten we stilletjes aan hard werken om op een vanzelfsprekende manier de hockeysport steeds diverser en inclusiever te maken. En met de Hockey Foundation is een heel goed voorbeeld van het goede doel wat we zelf dan met de Rabobank in gang hebben gezet en omarmd. En dat is dan wel weer één thema. Hè? Dus mm-hmm. Ik spreek mezelf nu ook al deels tegen. Omdat je soms word je ook verleid om wel op thema's in te zetten. Hè? Maar dit is er wel één die waar meerdere dingen samenkomen. Er zit niet alleen de inclusiviteit in. Er zit ook gewoon het element in van kinderen in een kwetsbare positie met de sport in aanraking brengen. En dat is gewoon goed voor kinderen. Dus dat, en voor de rest op allerlei andere thema's waar verenigingen wel speerpunten zullen kiezen. Volgens mij hebben we hier ook een paar aan tafel. En dat zullen we dan van harte een podium geven, stimuleren, meehelpen en faciliteren. Maar zelf zijn we er, vinden we voor om hockey overal van iedereen en steeds toegankelijker en groter te maken, zeg maar. Ja. Dus dat is misschien voor nu wel eventjes. Ja. Ja. Nou, dat is echt een complete samenvatting inderdaad. Ja, heel mooi. Ja. Ja, en vanavond gaan we ook in op een aantal van die thema's als het gaat om inclusiviteit. Dus ook de drie verenigingen die aan tafel zitten hebben allemaal net weer een andere invalshoek. Waardoor je ook kan zien hoe breed het thema eigenlijk is. Maar voordat we daar ook op ingaan, Eline. Ja. Wat heb je allemaal tot nu toe teruggekregen? Nou ja, dank in ieder geval voor alle antwoorden. Want ik denk dat er ook heel veel overeenkomsten zijn met wat Erik net eigenlijk gezegd heeft. Zoals inderdaad de toegankelijkheid, gelijkwaardigheid. Iedereen is welkom, iedereen welkom staat er een aantal keer ook tussen. Jezelf kunnen zijn, respect. Zelfreflectie wordt hier ook genoemd en veiligheid. Iets wat nog niet direct is teruggekomen volgens mij. Maar wat wellicht later ook vanavond nog benoemd zal worden. Gelukkig heel veel overeenkomsten dus met in ieder geval de strategische visie van de KNB ook. En ik denk intersectionaliteit staat er ook nog tussen. Mm-hmm. Daar komen we vanavond volgens mij ook nog over te spreken. Dus hele mooie antwoorden, denk ik, waar we zeker ook iets mee kunnen. Ja, ook, maar wat mij ook opvalt is dat ze ook heel breed zijn ook allemaal. Ja. Dus ook zeg maar de kijkers, maar misschien is het ook bewust, zie je dat er ook in heel breed nog nadenken en niet per se in een bepaald thema al wordt gedoken. Nou ja, en je kan je inderdaad ook afvragen, wat is de interpretatie van sommige woorden? Ja. En die kan je natuurlijk ook weer op meerdere manieren uitleggen eigenlijk. Ja. Gelukkig ook. En wellicht moeten we die vrijheid ook vooral nemen. Ja. Om te zorgen dat wij ook open en toegankelijk zijn. Ja, absoluut. Dankjewel voor deze samenvatting tot nu toe. Graag gedaan. En ook nog een keer, ik ga het een paar keer benadrukken vanavond hoor. Dus als je iets hoort aan tafel en denkt, oh, daar wil ik een opmerking over maken. Of ik heb een vraag voor iemand, stel ze vooral in de chat. En later, na het gesprek met de mensen aan tafel, gaan we ook weer eventjes de Mentimeter erbij pakken. Om ook jullie thuis wat vragen te stellen daarover. Maar voordat we echt de praktische kant op gaan en met de verenigingen zelf in gesprek gaan, nog een klein stukje theorie en een ook heel mooi filmpje die laat zien waar we het ook over hebben en ook echt wel een gevoel gaat neerzetten van, oh ja, dit is eigenlijk ook wel de mens, zeg maar, hoe we denken en hoe we primair reageren op bepaalde vlakken. Dat ga ik wel even voorlezen. Onbewust handelen we op basis van onze ervaringen en het gevoel dat we daarbij hebben. Dit biedt vertrouwen in het maken van dagelijkse keuzes. Dat is menselijk. Daarentegen is het wel heel goed om hierop te reflecteren. Welke onbewuste stereotyperingen en vooroordelen heb ik bij een persoon of situatie? Wat zegt het over mezelf, over mijn eerdere ervaringen, over mijn waarden en normen? En hoe kan je jezelf daar opnieuw voor openstellen en weer nieuwsgierig maken? Want dan doen we nieuwe ervaringen op basis waarvan we vervolgens weer gaan handelen. En zo blijven we continu in ontwikkeling. Ja, dit is als ze gewenst is, zet het vooral in de chat. Komt uit een boek voort. echt een quote uit een boek. Maar als ik hem ook even plat sla. Als we hele kleine kinderen zien. De 2-3-jarige, 4-jarige, die eigenlijk nog bijna geen oordelen, waardeoordelen hebben. Met iedereen spelen, zien geen verschillen. En ze staan alles en open voor iedereen.
door onze omgeving worden we op een bepaalde manier gevoed. Door onze ouders, opa's, oma's, op school, vriendjes, vriendinnetjes. Maar ook de sportvereniging, wat ook het derde opvoedmilieu is natuurlijk. En superbelangrijk ook om ons heen. Al deze ervaringen, ja, die gaan ons vormen, waardoor we ook bepaalde oordelen, waardeoordelen langzaam gaan creëren. Maar als je daar bewust van bent, hoe je daarin staat, en dat je ook bewust bent dat je primaire reactie misschien een waardeoordeel is, ga erover nadenken. Hopelijk kunnen we daardoor ook op een goede, open manier het gesprek gaan voeren, ook op de club. En daarmee aan de slag gaan. En het komende filmpje laat het ook heel mooi zien. Hoe we eigenlijk in hokjes heel erg denken. Maar eigenlijk stiekem allemaal wel ergens nog hetzelfde zijn. It's easy to put people in boxes. There's us. And there's them. The high earners. And those just getting by. Those we trust. And those we try to avoid. There's the new Danes, and those who've always been here. The people from the countryside, and those who've never seen a cow. The religious, and the self-confident. There are those we share something with, and those we don't share anything with. Velkommen. Jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål i dag. Nogle af dem kan godt være lidt personlige, men jeg håber, I vil svare ærligt på dem. Hvem herinde i rummet var klassens klovn? Hvem er bonusforældre? And then suddenly, there's us. We who believe in life after death. We who've seen UFOs. And all of us who love to dance. We who've been bullied. And we who've bullied others. And then there's us, the lucky ones who've had sex this past week. We who are broken-hearted. We who are madly in love. We who feel lonely. We who are bisexual. And we who acknowledge the courage of others. We who have found the meaning of life. And we who have saved lives. And then there's all of us who just love Denmark. So maybe there's more that brings us together than we think. TV2 Denmark. All that we share. Nou, even binnenkomen. Dus ik blijf het een heel mooi filmpje vinden hoor. Elke keer als ik hem ook weer zie. En ik denk ook dat ook binnen sportvereniging, dat eigenlijk ook de kracht van de sportvereniging kan zijn. Om eigenlijk staan we allemaal samen in één team, in één vereniging. En zijn we samen en worden de verschillen kleiner. Tenminste, als we ook op een goede open manier met elkaar dat gesprek kunnen voeren. Gaan we nu vooral dat gesprek ook voeren. Want we hebben hier drie verenigingen aan tafel die eigenlijk alle drie het op een hele andere manier aanpakken. En voordat we daarmee starten wil ik jullie eerst even vragen om jezelf voor te stellen. Dus wie ben je? Wat doe je? Bij welke club? Welke rol heb je? En waarom is eigenlijk inclusiviteit een belangrijk thema voor je? Maaike, mag ik bij jou starten? Ja. Ik ben Maaike Pollaert. Ik ben de voorzitter van Nijmegen. MVO valt onder mijn hoede, zal ik maar zeggen. Waarom is inclusiviteit een belangrijk onderwerp voor ons? Omdat het maatschappelijk een belangrijk onderwerp is, denk ik.
Wat wij belangrijk vinden is dat mensen zich veilig en welkom voelen bij ons op de vereniging. We denken dat dat een... Of ja, je denkt al snel dat dat een soort van zelfsprekendheid is. En eigenlijk door dit soort thema's op de agenda te zetten... Is het goed om daar kritisch naar te blijven kijken. En zelf het goede voorbeeld te geven binnen de club. Ja, dat eigenlijk, denk ik. Ja, oh, mooi. Dankjewel. Yes. Willem. Nou, ik ben Willem van de USAC, dus de Utrechtse studentenhockeyclub. Ik ben daar geen bestuur, ik ben gewoon een lid. Maar ik heb 2 jaar geleden samen met een andere jongen daar initiatief genomen voor het inclusiepanel. En daar ben ik ook dit jaar de huidige voorzitter van, dus in die hoedanigheid. En waarom inclusie voor mij belangrijk is, is ook omdat ik zelf op het hockeyveld heb meegemaakt dat het niet zo vanzelfsprekend is dat het er altijd is. En dat hoewel iedereen goede bedoelingen heeft, het toch ontzettend vaak fout gaat. Ja. Dankjewel. Peter? Peter Hoytinga, ik ben voorzitter van Amsterdam Dynamics, wat net al genoemd is. Een van de eerste 3 Hockey Foundation clubs. En nou ja, voor mij is inclusiviteit het juiste, eigenlijk sluit heel erg aan, net op het verhaal natuurlijk. Over de visie is het breder toegankelijk maken van de hockeysport. En met Amsterdam Dynamics hebben we een club opgericht in een wijk waar heel veel hockeytalent is, maar nog geen hockeyvereniging. En waar het misschien ook niet zo gebruikelijk is om te gaan hockeyen. En op die manier proberen wij daar ook diversiteit aan de sport toe te voegen. Heel mooi. Ja. Dank jullie wel. Wat we vanavond ook gaan doen, is we gaan per vereniging ook in op waar zij mee bezig zijn. Op welk thema van diversiteit, inclusiviteit zij aan de slag zijn gegaan. Dus ook vooral ook weer nu herhalen, stel je vragen Eline zal dan in mijn ooghoek gaan zwaaien van joehoe, ik heb een vraag. Ik weet dat er al 1 vraag is binnengekomen over welk boek is het. Dus ik weet dat achter de schermen zit nog een collega, Nathalie van mij, dus die mag volgens mij, of was het, die mag een uitleggen waar de bron van het stukje tekst ook vandaan komt. Maar Willem, ik wil graag bij jou beginnen, Utrechtse studentenhockeyclub. Ja. Jij hebt met een vriend van jou het inclusiepanel opgericht. Nou, ik kende hem daarvoor eigenlijk niet zo goed. Oké. Maar die is bestuur geweest daar. En die heeft toen in zijn bestuursjaar daar meer mee gedaan. En toen kwam bij een AV kwam het erop neer dat de club meer veiliger en opener voor iedereen wilde zijn. En toen had ik eigenlijk gewoon de vraag van, ja, hoe wil je dat dan doen? Want mm-hmm. leuk dat je het zegt, maar dat helpt niet zoveel. Ja. En toevallig werk ik al voor de universiteit ook binnen zo'n functie. Dus ik adviseer de universiteit direct over dit soort onderwerpen. En ik was al best wel openlijk het gesprek aangegaan over mijn homoseksualiteit, bijvoorbeeld op de hockeyclub, door columns te schrijven. Dus zodoende hebben ze mij eigenlijk gevraagd om hen daar een beetje bij te helpen. En toen ben ik dus, zou ik met die andere jongen Lucas gaan zitten. Maar dat werd uiteindelijk met veel meer mensen. Mooi. En zo is het inclusiepanel geboren. En dit jaar dus voortgezet. En hopelijk nog komende jaren blijft het ook bestaan. Mooi. En allemaal mensen die zoiets hebben van, hiermee willen wij in de club. Wij zijn deze kartrekkers, dit willen wij doen. Ja, iedereen heeft wel echt een persoonlijke motivatie om erbij te zitten. En een persoonlijk onderwerp ook waar ze zich nu voor inzetten. Dus we hebben nu 4 mensen die het kernteam zijn. En dan houden we daar buiten ook open vergaderingen. En die 4 mensen die het kernteam zijn, die hebben allemaal een specifiek onderwerp waar ze dan ook op zitten. En welke onderwerpen pakken jullie aan? Nou, bijvoorbeeld LHBTI-acceptatie op het sportveld is best wel een ding. Ja. En ook zeker bijvoorbeeld genderneutraliteit, dat is waar ik zelf mee zit. Dat is ook binnen hockey is best wel een gegenderde sport, dus dat is ook iets waar ik zoekende in ben. Dus dat is meer mijn punt dan. Maar LHBTI-veiligheid op het sportveld pakt dan weer iemand anders op. Dus dat gaat dan weer meer over veilig sportklimaat voor iedereen. En dat er wordt gestopt met bepaalde woordenschelden. En iemand anders pakt dan weer seksuele veiligheid op. Want dat is natuurlijk ook ontzettend belangrijk. En zeker met de chockerende berichten van Amnesty over de hoeveelheid verkrachtingen en aanrandingen in de studentenwereld ook wel echt iets om op te pakken. Dus daar zit ook iemand zich voor in. Dus zo zijn we een heel bond clubje met elkaar.
noem wat doen jullie concreet? Ja. Wat voor activiteiten? Ja. Ja. Nou, het meest concrete heeft bijna iedereen wel langs kunnen zien komen, is tot nu toe dat wij hebben afgeschaft dat mannen een broekje aan moeten en vrouwen een rokje op het hockeyveld. Dat is een beetje onverwachts nationaal nieuws geworden, want het mocht van de KNHB al lang. Ja. Maar het stond nog in onze wat oudere huisreglementen. Maar wat we verder onder andere concreet doen, is dus dat er een campagne wordt opgezet samen met de homovereniging in Utrecht. Over LHBTI-veiligheid op het sportveld dus. We gaan bij een trainersavond gaan wij ook iets vertellen over veiligheid op het sportveld. Dus ook seksuele veiligheid, intimidatie. Hoe ga je met machtsverhoudingen om? En daarnaast, ik ben nu met ontzettend veel mensen aan het praten en inventariseren. Dus ik ben meer nu aan het netwerken en aan het kijken wat allemaal mogelijk is. En hoe halen jullie die kennis eigenlijk in huis? Want ik hoor ook over sociale veiligheid. Ja, ik denk dat we daar allemaal heel gedreven in zijn om onszelf te onderwijzen. Ja. En ik heb zelf natuurlijk veel ervaring al in het veld, omdat ik het ook bij de universiteit doe. Dus ik denk op die manier. En ook altijd luisteren, want ik denk dat het allerbelangrijkste altijd is dat wij weten ook niet alles. En daarom houden we dus ook die open vergaderingen waar hopelijk leden dan input leveren. En ook juist met ons in discussie gaan en ook juist zeggen wat wij fout doen. Ja. Om op zo'n manier juist het hele open gesprek te houden en dus echt een veilige club voor iedereen te maken. Ja. Waar ook iedereen aan meedenkt. En komen de discussies op gang? Ja. Nou, de eerste open vergadering kwamen niet heel veel mensen. De tweede wel wat meer, maar die waren allemaal wel bestuurlijk betrokken in het verleden of nu bij de hockeyclub. Maar we gaan een nieuw format proberen dat we wat dichter bij de wedstrijden zitten op de zondag. Zodat het wat makkelijker en laagdrempeliger wordt om te komen. Want het is altijd toch een drempel en je merkt dat heel veel mensen niet durven te komen omdat ze bang zijn iets fout te zeggen. Dus dat is wel zeker iets waar we nog zoekende in zijn. Maar waar we wel veel ambitie in hebben. Ja, dat haalde ik ook al uit de introductie van jou net. Het lijkt vanzelfsprekend, hè? En mijn eigen observatie en aanname, wat dus wil niet zeggen dat de waarheid is, hoor. Maar is dat we in de hockeywereld doorgaans vinden dat we heel open zijn. En misschien zijn we dat, bedoelen we dat, willen we dat in de kern ook wel zijn. Ja. Maar de drempel is toch vaak hoog om er met elkaar over te praten. Of dat doen we niet, zeg maar. Ja, nee, daar liep ik dus ook tegenaan binnen USAC. En het was voor mij elke keer als ik in een hockeyteam kwam, als een van de eerste dingen die ik zei was, laten we stoppen met homo's schelden. Mm-hmm. En dat legde ik elke keer weer opnieuw uit als ik in een nieuw team kwam. Want Heren 9 is een beetje een verversend team de hele tijd. Niet iedereen wil in de kelderklasse spelen. Maar op een gegeven moment heb ik dus toen besloten, ik ga er een column over schrijven hoe het nou eigenlijk is om uit de kast te komen en hoe het is om als homoseksuele student door het leven te gaan. Want heel weinig mensen weten dat en heel weinig mensen beseffen ook dat dat wel echt andere drempels heeft dan heteroseksueel zijn, cisgender zijn. En juist die bewustwording heeft bij veel mensen veel gedaan en dat was voor mij ook een drive om er weer meer mee te gaan doen. Want iedereen bedoelt het, bijna iedereen bedoelt het altijd goed. En juist door mensen handvatten te geven van wat ze ermee kunnen en hoe ze zichzelf daarin kunnen verbeteren. En ik mij daar ook in kan verbeteren. Komen we toch weer dichter bij een veilige club voor iedereen. Ja, hartstikke goed, volgens mij. Moedig, mooi ook dat je ook zo'n column zo openbaar schrijft. Ja, dat was wel een puntje. En ook toen ik afgelopen jaar als genderneutraal uit de kast kwam, dat was ook weer even een ding. Maar toch vind ik dat altijd de beste manier, omdat mensen begrijpen het vaak niet en weten niet zo goed wat ze ermee moeten. Ja. En zeker met genderneutraliteit is dat best wel ingewikkeld. Ook omdat het nog een best wel ingewikkeld nieuw veld is. Dus ook voor mij is het soms zoekende. En dus daarom besluit ik er dan wel over om te schrijven, zodat mensen het kunnen lezen en begrijpen wat ik doormaak. Ja. Ze hoeven het niet te begrijpen, maar dan kunnen ze het in ieder geval zien hoe ik het zie. Ja. En gaan mensen, wat ik kan me voorstellen, dat mensen het lezen en ook wel begrijpen, of in ieder geval begrip hebben. Hè? Ja. En, maar spreken ze je ook aan? Ja, ik ben echt wel eens aangesproken. Wel en ook zeker mensen die daardoor het een veiligere omgeving vinden, in ieder geval bij mij dan. Maar er wordt zeker over gepraat. Dus dat is al een enorme winst. Ja. Sorry, ik hoor je zeggen van
dan weten mensen beter wat ze ermee moeten. Hè? Maar ja. Wat moet je ermee, zou ik willen zeggen? Nou ja, bijvoorbeeld aanspreekvorm is al zo'n ding. Ik krijg toevallig de laatste tijd heel vaak een mail die begint met meneer Vos. En dan denk ik altijd, ik zet mijn voornaamwoorden wel keurig onder elke mail, zodat mensen kunnen zien dat ik genderneutraal ben. Dus het staat in mijn mail. Maar toch blijft dat altijd zo fout gaan. Ja. Dus zeg maar dat soort kleine dingen. En dat probeer ik dan wel op papier te zetten. Dus zodat mensen dat zien en daarover na kunnen denken. En zich dan beseffen van, oh ja, dat is... Zeg maar heel onbewust gaat dat fout. En helemaal niet verkeerd bedoeld. Maar dat je dat dan toch een keer op geattendeerd wordt. Dus jij wil gewoon met Willem aangesproken worden? Ja. Ja, okay. Ja of Vos, als het formeel is, zeg maar. Oké. Okay. Maar dan niet meneer of... Nee, dat gebruik ik gewoon nooit. Nee, oké. Okay. Ja, nee, maar dat zijn zeg maar die kleine dingen dat je dan mensen helpt om daar handvatten aan te vinden. Ja. Dat is wat we hebben via de Alliantie Gelijkspelen. Hè, heb je Thijs de Gever, een oud man international die uit de kast is gekomen. En die, ik heb toevallig met hem in het elftal gezeten bij Kampong in het eerste. Toen hij jong was en ik ouder was. En op een gegeven moment wist ik dat hij uit de kast gekomen was, maar we zagen elkaar niet zoveel. En uiteindelijk besefte, en we hadden een goede band gewoon met elkaar, dat is altijd gebleven volgens mij. Maar ik ben er pas met hem voor het eerst echt over gaan praten toen hij dat werk ging doen en bij ons bij de hockeybond kwam. Dus dat als ik dat projecteer, ik dan altijd een beetje op, ik heb volgens mij gewoon een vriendschappelijke relatie, maar om de stap te zetten om er echt het gesprek over te gaan, hoe mensen zich ervaren, dat is wat volgens mij mensen in de hockeywereld niet doen of moeilijk vinden. Het is natuurlijk een hele gezellige open sport altijd. Maar voor mij was het wel echt een dingetje toen ik weer moest kiezen welke sport ik ging doen in mijn studententijd. Heb ik wel echt even getwijfeld of ik niet gewoon een individuele sport zou doen. Ja. Wegens mijn seksuele geaardheid. Ja. Dat was wel echt een ding om in een best wel testosteron gevuld mannenteam terug te gaan. Ja. Maar uiteindelijk is het een superleuke sport en daar doe je het ook voor. Maar vind je, is je team ook? Je had elk jaar een ander team, hè? Dus als het ene jaar niet leuk is, heb je het verteld. Nu is het wel vast, maar het is een hartstikke leuk team. En dus die kant voelt goed? Ja, en we hebben ook hele open gesprekken over als het bijvoorbeeld iets mij ergert, als iets van mij hun ergert. Dus dat is wederzijds. Mooi ook dat je op die manier ook met elkaar dat gesprek ook kan voelen. Ja. En maar ook vanuit het hele inclusiepanel, want jullie zijn met z'n vieren. Ja, vorig jaar met z'n zessen. En wat je net ook al schetste, er zit ook nog wel een schil omheen van mensen die ook betrokken zijn. Wat merken jullie zeg maar binnen de club, komt er beweging in zo langzamerhand? Er is veel wil om het dus beter te doen. Ja? Dus eigenlijk is die beweging er al. Alleen bedenken wij wat geagendeerd wordt. Dus in die zin vind ik het een beetje een moeilijke vraag om te beantwoorden. Ja, want er is veel enthousiasme en we hebben natuurlijk het enorme privilege dat het om op hele progressieve studenten zijn eigenlijk. Dus het is ook een heel makkelijk testbad om wat dingen in het water te gooien en te kijken wat er gebeurt. Ja. Denk je dat andere clubs hiervan zouden kunnen leren van zo'n aanpak? Ik denk het zeker, want wat best wel uniek is wat wij doen, is dat we eigenlijk naar alle leden luisteren. Dus het is ook niet, wij zitten er niet als een alwetende expert te vertellen wat er moet gebeuren. Wij vragen juist ook echt om input. Dus ik agendeer wel dingen als voorzitter. Maar wij vragen juist heel veel input van leden en we willen juist van leden horen hoe zij erover denken. En uiteindelijk is het een open gesprek hoe wij verder gaan. Ja. En wij maken ook geen beslissingen, wij adviseren alleen. Dus het bestuur maakt uiteindelijk nog steeds de beslissingen. Maar wij brengen wel adviezen uit aan het bestuur van, hey, misschien is het goed om hier eens naar te kijken. Ja. Of misschien is het goed om dit misschien een keer te bespreken bij een ALV. Ja. Ik heb ook echt helemaal in mijn achterhoofd zitten. Dus zeg maar de light versie van een vertrouwenscontactpersoon. Eigenlijk wel. Maar wij hebben natuurlijk geen trainingen gehad. Nee. Want USAC heeft ook een vertrouwenscontactpersoon. De light versie, zeg maar. Maar niet echt wel waar je terecht kan, waar je open gesprek kan voeren. Ja, maar ook anders dan het vertrouwenscontactpersoon. Dat we wel een soort van lobbyen. Ja, inderdaad. Ja. Dus wij proberen ook... het is niet alleen om een luisterend oor te bieden. Nee. Ook wel, ook vooral. Maar daar zijn we niet voor getraind. Dus dat proberen we wel ook altijd te benadrukken. Dat ook het vertrouwenscontactpersoon er is. Ja. Nou, en ik denk ook dat juist de kracht zit in de verhalen die je vertelt. Ja. In plaats van dat je de toehoorder bent, zeg maar. Ja. Want ook de voorbeelden die je geeft zitten denk ik ook heel veel in... eigenlijk in gewoontes vast. Ja. Hè, wat we ook in het filmpje hebben gezien in aannames.
dingen die eigenlijk altijd al zo gaan, waar je niet meer bij stilstaat. Hè? Je geeft een heel mooi voorbeeld inderdaad van je aanspreektitel. Dat kan soms in een systeem zitten, in een ledensysteem, die automatisch iedereen waar een emmertje bij stond. Bij UCC word ik rustig Willem genoemd, dus dat valt hartstikke mee. Ja. Nee, maar daarom. Dus dat, soms zit dat ook bij mensen gewoon, die denken daar ook helemaal niet meer over na. Dus juist om dat bespreekbaar te maken en juist om de verhalen te vertellen waarom dat belangrijk is, gaan mensen er ook meer bij stilstaan. En moet je juist dat soort eigenlijk gewoontes of tradities die al in al die jaren gegroeid zijn, waar je niet meer bij stilstaat. Heel vaak zijn het ook helemaal dingen die gegroeid zijn, waar niemand zich echt bewust meer van is. Meer vanaf. Precies. Ja, inderdaad. Door te praten kom je gewoon achter heel veel dingen. Ja. En dat is ook denk ik het grootste advies wat ik kan meegeven, is gewoon praten, luisteren. Luisteren is ontzettend belangrijk. Ja. Dat helpt bij dit onderwerp het meeste. Want je ziet zelf maar de helft. Bij alle onderwerpen. Ja, ook bij alle onderwerpen. Ja. Namelijk, eerlijke vraag, zegt hij. Hoe zie je die genderneutrale aanhef? Zie je liever dat iedereen genderneutraal aangesproken wordt? Of verwacht je dat jij specifiek als persoon genderneutraal wordt aangesproken? Ik denk een hele goede vraag. Ik denk dat heel contextafhankelijk is om daar een antwoord op te geven. Maar wat bijvoorbeeld de NS heeft veranderd met beste reizigers in plaats van beste dames en heren was het, geloof ik, daarvoor. Dat zijn zulke kleine aanpassingen waar naar mijn idee niemand last van heeft. Maar verder ben ik altijd wel voor eerder een derde categorie creëren dan alles maar op één hoop gooien. Zoals bijvoorbeeld een damestoilet, een herentoilet en een genderneutraal toilet. Dat is bijvoorbeeld meer eerder mijn voorkeur. Ja. Ik hoop dat dit de vraag enigszins beantwoordt. Het gaat niet over aanspreekvormen, maar... Ja. Ik denk het wel. En anders dan wil ik dat Jelle nog terugkomt met een andere vraag. Dank, in ieder geval Willem. Het grote want je zal vast een ambitie hebben dat we dit breder goed met elkaar gaan doen. Hè? Ja. Dan is het grote voordeel dat je dit doet bij een club waar de kans heel groot is dat de vier mensen die dit gestart zijn over 6 jaar alle vier bij een andere club hockeyen. Ja, als we allemaal nog hockeyen. Ja. Dan laten we daar als best voor. Leven lang. Nee, maar inderdaad, dat is zeker ook een voordeel. En laten we hopen dat het zo snel als een soort olievlek verspreidt. Ja. Ja. Maar ook daarop aansluitend, waar hoop je, als jullie straks inderdaad hoop naar een andere club doorstromen, waar hoop je dat het panel staat binnen UCC? Nou, op een gegeven moment hoop je dat het niet meer nodig is. Dat is altijd een beetje het rare als je zoiets begint. Dat je hoopt dat het einde is. Maar ik hoop, want zelf studeer ik ook niet meer zo super lang, dat over in ieder geval 2 jaar het een geaard systeem is. En dat er gewoon elk jaar frisse nieuwe mensen met nieuwe blikken inkomen. En dat het niet blijft drijven op 1 of 2 personen. Mooi. Ja. Dankjewel. Heeft even jullie nog vragen? Nee, niet even. Nee. Zijn er thuis eventueel nog vragen die binnendruppelen? Nee, op dit moment niet, behalve vraag van Jelle, maar die heb ik je Willem net gelukkig op goed beantwoord. Verhelderingsvraag. Nee. Nou, dankjewel in ieder geval Jelle voor het stellen van de vraag. Dus ook als je straks nog vragen voor Willem hebt, hoor, blijf ze vooral stellen. Maaike, ja. Jullie hebben een hele andere aanpak, een andere richting. Jullie zijn de meest inclusieve vereniging van Nijmegen geworden. Klopt. Ja. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, gemeente Nijmegen heeft verenigingen opgeroepen om te vertellen zeg maar, wat ze aan inclusiviteit doen. Wij zijn dus de meest inclusieve vereniging geworden. En we zijn vooral gewaardeerd op onze maatschappelijke betrokkenheid. Of misschien moet ik het zo zeggen. Wij vinden van onszelf dat het goed gaat, zeg maar. Onze club gaat goed, dus wij mogen ons ook inzetten voor maatschappelijke groepen waar het iets minder goed mee gaat. Dus wij zamelen geld in voor een goed doel, SOS Kinderdorpen. En daarnaast hebben we eigenlijk in een beetje in het verlengde van onze eigen activiteiten ook G-hockey en walking hockey voor ouderen ingezet. En we hebben als achterburen Hummesoord, waar de Afghaanse vluchtelingen zaten. En daar hadden we de ambitie om voor hun ook wat te gaan organiseren. En dus eigenlijk onze positie in de maatschappij
Daar zijn wij mee bezig. Of op die manier zijn wij dus inclusief bezig. Ja. En helemaal vanuit de pet van maatschappelijk verantwoord ondernemen. Ja, precies. Dus ja, nu heet het dan, of ja, dat klinkt heel stom om te zeggen. Nu heet het inclusief. Maar het bestaat natuurlijk al langer dan dat het een actueel thema is. Toen, ja. En gestart vanuit het feit, het gaat goed met ons. Laten we anderen helpen. We hebben wat te bieden, zeg maar. Ja, precies. Ja. Dus we hebben een, we hebben bijvoorbeeld raak voor een knaak acties. Voor elke goal die er de goals worden gesponsord en dat geld gaat naar SOS Kinderdorpen. We hebben met de sponsoren een diner gehad en de opbrengst daarvan is ook naar SOS Kinderdorpen gegaan. Dus op die manier proberen we ons blikveld een beetje te verbreden. Ja. Leuk. En hebben jullie de Afghaanse vluchtelingen aan het hockeyen gekregen? Ja. dat is... Een beetje beperkt denken, is niet, zo, niet zo divers, nee, maar... Helaas, nee. Dat is er niet van gekomen. Nee. Maar, en hoe kwam dat? Dat er niet van gekomen was? Ja, een hele knullige planningsfout eigenlijk. Okay. Want ze zijn alweer vertrokken. Met name de kinderen zijn vertrokken. Ja. En... in samenspraak met onze sponsor, maar ook een beetje, corona, noem het maar allemaal slappe excuses, maar het ging mis in de planning. Ja. Dus, maar goed, ja. Er komt wel weer een mooie aanleiding om dan wel weer aan de slag te gaan. Ja. En waar komt het bij jullie uit voort? Wordt het gedragen door veel mensen? Of, Ja, dat is een goede vraag. Dat weet ik eigenlijk niet, waar de oorsprong ligt. Dat weet ik eerlijk gezegd niet. Nee. Punt. Zit in de genen van de club. Dat is mooi gezegd. Ja, inderdaad. Nee. Zo zijn wij. Ja. Ja. Maar jullie zijn ook op verschillende vlakken bezig. Hoe maken jullie keuzes in bepaalde doelgroepen bijvoorbeeld? Jullie hebben ouderen, G-hockey... Inderdaad, de nieuwe Nederlanders, zoals ook zo mooi bij jullie. Dat komt. Iemand komt met een idee eigenlijk. Hè? Dus het gedreven vanuit. Je ziet een behoefte of je hoort eens wat. En iemand gaat daarmee leuren. En krijgt draagvlak. En dan. We hebben daar niet. We hebben wel een visie op dat, dus dat we graag maatschappelijk verantwoord willen zijn. Maar de leden dragen dat eigenlijk aan. Of wij dragen dat met z'n allen een beetje. Zo stuurt zich dat. Ja. Er is ook gewoon ruimte en dan kan je een initiatief nemen en dan kan er gelijk wat mee gebeuren. Ja. Ja. Leuk. Ja. En loop je ook wel eens tegen grenzen of drempels aan als... Als er bijvoorbeeld iets wordt aangedragen? Wat wij dus wel een lastige vinden is... dat inclusiviteit. Je wil eigenlijk, net als in dat filmpje net... dat je dan roept als vereniging, wie houdt er van hockey? En dat dan de mensen die van hockey houden, komen naar je toe. En het maakt... ik vind het inmiddels bijna gênant om te zeggen, maar je zou willen zeggen, maakt ons niet uit wie je bent of wat je wil. Als je maar van hockey houdt, dan ben je welkom. Dus wij hopen dat we dat uitdragen. En tegelijkertijd denken we ook, of moet je dan harder roepen? Moet je de regenboogvlag uithangen, zeg maar. Hè? Dat doen we dan op 10 november. En voor de rest niet. Want het is ook ongemakkelijk om te doen, want dan wordt het gelijk zo'n... stokpaardje of zoiets, zeg maar. Of dan krijgt het misschien... Je zou willen dat het niet nodig was. Dus dat vinden we dus heel lastig. Hoe doe je dat nou op een handige manier? Ik denk dat dat dus is wat iedereen lastig vindt. Dat vinden wij zelf volgens mij als bond ook lastig. Ja. Want het is, je wil één, uitstralen dat het vanzelfsprekend is. Maar twee, je weet dat er extra dingen nodig zijn, terwijl die extra, jij zei het ook net zelf, die extra dingen wil je eigenlijk dat ze niet nodig zijn. Dus is het altijd de balans? Ga je dat nou doen of ga je dat nou niet doen? Ja. Volgens mij wat jij zegt, is denk ik wat de hele hockeywereld typeert. Nijmegen is denk ik ook wel een typische fijne hockeyclub, zoals we er veel hebben. De poort en de deur staat open in de hockeywereld, maar we hebben zelf niet altijd door dat de drempel nog best wel hoog kan zijn voor bepaalde doelgroepen. Ja. En dat doen we niet expres, maar dat is wat er soms nog is. En dat
En dat is volgens mij hoe we, als wij onze ambitie als bond, samen met jullie als verenigingen, hockey overal van iedereen toegankelijker, dan zullen we dus die open houding die er best is, moeten houden, maar langzaam die drempel toch ook wat lager moeten maken. En volgens mij is het ook een zoektocht hoe je dat doet. Ja. En volgens mij doen jullie en wij dat alle vier op andere manieren worstelen we met dezelfde dingen. Ik denk dat het ook zit in het woord doen inderdaad. Hè? Want je kan symbolen kiezen, maar je kan het ook dingen doen. Ik vind jouw voorbeelden heel mooi inderdaad van ook het uitspreken. Dat zorgt ook voor representatie. En als je jezelf herkent, dan wordt het veel makkelijker om over die drempel te gaan. Hè? Ik denk dat het op allerlei niveaus er drempels zijn. Ook zeg maar ouders met kinderen die geen hockeyhistorie hebben, die voelen al een hele kleine drempel, want ja, die kennen de sport niet. Dus dat hoeft nog helemaal niet met een andere achtergrond te hebben. Gewoon de achtergrond, ik ken de sport niet uit mijn eigen verleden of jeugd, is al vaak al een drempel om naar een vereniging toe te gaan. Dus het zit ook heel vaak in die onbewuste dingen en tradities en die allemaal heel goed zijn, maar soms ook ja, de drempel bij een club opwerpen, omdat je jezelf niet herkent. En dit hebben we zelf denk ik niet door. Nee, dat is mijn punt eigenlijk. Je hebt het zelf niet door en daarom is het zo moeilijk. En dat zit in die vanzelfsprekendheden en daarom is het zo belangrijk dat je dus die representativiteit hebt en dat er mensen zijn die zich dus ook uitspreken en zich laten zien en waardoor het voor anderen makkelijker wordt. En symbolen hebben ook wel degelijk soms wel een functie, omdat ze ook gesprekstarters kunnen zijn. Hmm. Dus juist door de regenboogvlag uit te hangen kun je een bepaald gesprek aangaan. Is het wat meer weer bij mensen geagendeerd dat deze mensen ook op de hockeyclub rondlopen. Dus met dat soort kleine dingen die eigenlijk bijna geen moeite kosten, is het ook wel mogelijk om een inclusiever beeld te geven. Aha, dus en werken ze ook in, want dat hoorde ik Maaike net zeggen, werken ze ook in, dat is een vraag, hè, werken ze ook, denk je, in werving bijvoorbeeld? Want stel dat je actief wil werven in een grotere diversiteit aan groepen, heb je dan symbolen nodig? Moet je dat doen? Ik moet zeggen dat ik dat een hele lastige vraag vind. Ik denk dat het helpt bij een inclusiever sportklimaat intern creëren. Ja. En dat alweer kan helpen bij werving. Ja. Omdat op het moment dat mensen zien dat er minder drempels zijn, dat het weer makkelijker is om er naartoe te gaan. En dat is denk ik op een gegeven moment ook meer gewoon het feit dat op een gegeven moment wordt de sport steeds diverser als steeds meer mensen komen. En heb je inderdaad meer representatie en dan zie je jezelf vaker terug op het hockeyveld. Ja. En dan ga je ook eerder. Ja. Nee, dus het zit hem wel in het oprecht doen, oprecht gebruiken en dan langzaam. Ja, het is ook iets van de lange adem natuurlijk. Ja. Ja. Ja, en ik denk ook dat intern tevreden, gelukkige leden die zich veilig voelen, dat zijn ook de ambassadeurs weer voor jouw club, zeker, waardoor je ook weer nieuwe mensen binnen kan halen, uiteindelijk. Ja. Ja. Mooi. Eline, hebben we in de tussentijd al wat vragen in de chat? Het is heel rustig in de chat, dus stel vooral je vragen inderdaad. Want ik denk dat er genoeg, bij mij in ieder geval, ook al vragen oproepen. Dus wellicht bij de mensen thuis ook. Dus gebruik de chat vooral. En dan, mag ik jou vragen of je een vraag hebt? Of, nou ja, ik vroeg me eigenlijk af, ook naar aanleiding van een vraag van Erik aan Willem. Van, zou jij je bijvoorbeeld ook prettiger voelen op een vereniging als je daar komt, als je wel een regenboogvlag ziet hangen? Ja, want dat betekent ook bestuur op kan aanspreken als het niet goed gaat. Zeg maar, bestuur neemt ook een soort verantwoordelijkheid door te zeggen, wij zijn een LHBTI-veilige omgeving. Ja. En dat geeft jou dus ook handvatten als lid om te zeggen van, nou, als het niet goed gaat, dan waarom hangen jullie dan die vlag op? Ja. Dus ja. Mooi. Ja. En ondertussen komt er een vraag binnen, dus die kunnen we dan gelijk meenemen. Jelle vraagt namelijk, hoe kom je aan zo'n regenboogvlag? Stelt de KNIB die beschikbaar? Nou, Wij hebben nog niet in ons assortiment. Moeten we even onze collega Caroline Snieders bellen? Want dat weten Yvette en ik niet uit ons hoofd. Nee, maar we gaan zorgen dat er een antwoord op de komt. Ja. Goeie vraag, Jelle. En ik denk inderdaad, hou de site in de gaten. En wellicht dat we anders contact met je kunnen opnemen. Inderdaad, via Caroline. Ja. Ja. Dus, wat mijn worsteling volgens mij is met de symbolen, Willem. Dus dat misschien, dat kan ik dat open zeggen. En hoe jij daarnaar kijkt.
dat ik dan, bang is een groot woord hoor, maar dat je dan op een gegeven moment, zou je 17 symboolvlaggen op je vereniging kunnen hebben? En ik zou liefst 1 vlag hebben die uitstraalt dat je inclusief van alles wil. Ja, dat is natuurlijk ontzettend lastig. In principe staat de LHBTI-vlag trouwens voor. Ja, inclusief voor alles. Ja. Een beetje door de geschiedenis heen anders geïnterpreteerd. Maar, maar je hebt, dat is natuurlijk een te makkelijk. Als je een thema hebt als, ik noem maar wat, racisme. Dan heb je soms andere alles heeft soms andere uitingen. Dat is mijn worsteling met symbolen. Ja, dat is ook heel lastig. Maar ze werken wel soms heel goed om het ook onder de aandacht te brengen. Ja, en het maakt het ook heel zichtbaar voor leden die er niet mee bezig zijn. Dat er in ieder geval wel iets mee gebeurt. Ja. Want anders, als je het niet ziet, dan bestaat het voor sommige mensen ook niet. Nee. Nee, alleen mijn angst zou kunnen zijn dat dan gaat de media op een ander thema en dan moet je met z'n allen naar een andere vlag, bij wijze van spreken. Terwijl dat zo wil ik niet. Nee, en ik denk dat in ieder geval de LHBTI-vlag een vrij constante is daarin. Nee, ik denk dat bij andere groepen ook andere symbolen heersen dan vlaggen. Heb ik iets minder kennis van, maar... symbolen hebben in die zin zeker wel zin. Maar ik denk inderdaad, je moet wel uitkijken dat je niet 17 speciale dagen per jaar hebt. Ja. Maar soms kan je ze samenpakken. Ja, graag. Want dan ben je... Nou, dat doen we vandaag. Daar vind ik het fijn. Want dan ben je inclusief over alles bezig. Ja. Ja. Maaike, dan ben ik toch benieuwd. Ook als jullie bezig zijn met die verschillende doelgroepen. Hoe reageren zij daarop eigenlijk dat zij op de hockeyvereniging binnenkomen? Bijvoorbeeld de asielzoekers. Ja, nou, die zijn er dus niet geweest. Oh ja, die zijn die had eigenlijk helemaal niet geweest zelf. Nee, precies. Nee, maar de andere doelgroepen, ja, die vinden dat leuk. Want die ervaren plezier in het sport. Dus daar gaat het. Dat is natuurlijk ook wat ons drijft uiteindelijk. Hè? Dat mensen die... het gaat om de sport, dat is wat ons bindt. Dat bindt hun ook weer aan ons. Dus dat is tof om te zien. Dat er superveel plezier wordt ervaren. Ja. Dus. En wat brengt het jullie als vereniging? Ja, brengt het ons als vereniging voldoening, denk ik. Ja. Ik zou eerlijk gezegd niet weten hoe ik het beter zou kunnen uiten dan dat het fijn is. Het is leuk om mensen te zien sporten. En natuurlijk ook als je je ervoor inspant en het komt ervan. Ja, dat is te gek. Dus leuk. Ja. En zijn er nog plannen op de rit waarvan je denkt... Oh ja, dit... We willen graag de wijken in met pleintjeshockey. Ja. En onze technisch manager heeft daar ook ervaring mee in Amsterdam opgedaan. Dus dat gaat in 2022, komt dat op de agenda. Om zo toch, als we het dan hebben over dat we eigenlijk een blinde vlek hebben voor dat we misschien een cultuur op zich zijn. Mm-hmm. Als we dat op die manier weer een beetje kunnen doorbreken, dat zou wel tof zijn. Dus dat kunnen we misschien nog eens... Nee, precies. Nou ja, jullie technisch manager is Raoul, denk ik. Ja, klopt. Ja, en Raoul ken ik vanuit AMVJ. En eigenlijk het idee wat ik had, heb ik ooit gemaakt voor AMVJ. Ja. Eigenlijk toen ook in gesprek met Raoul over eigenlijk een probleem die wij als club hadden, dat we steeds minder jongens aanmeldingen kregen. En daarmee hebben we gekeken ook van hoe kunnen we nou in de wijken gewoon ernaartoe. En daar hadden we dus een idee over van hoe kun je op Amsterdamse pleintjes dan veel meer aanwezig zijn. En zo is eigenlijk ook het hele Amsterdam Dynamics idee ooit gestart. Dat is uiteindelijk van een wijk wat we ooit met AMVJ zouden gaan doen naar Amsterdam Zuidoost verplaatst. Dat is grappig. Maar dat ligt daar wel de oorsprong in. Nou, er zit eigenlijk de perfecte brug. Dat is een mooi bruggetje. Niet afgesproken, komt toevallig. Maar hoe zijn jullie opgestart? Nou ja, kijk, wij zijn eigenlijk één van de drie startende hockey foundation clubs. En ik zelf ben erbij betrokken geraakt. Nou ja, vanuit een idee inderdaad, vanuit AMVJ om jongens, meer jongens naar de club te krijgen. En ik heb samen met mijn trainer bij Trim Hockey, Ab, heb ik een idee ontwikkeld om in Amsterdam Nieuw-West op pleintjes hockeytraining te gaan geven.
En op die manier de jongens daar enthousiast te krijgen en degene die echt enthousiast zijn vervolgens de weg naar de club te laten maken. En nou ja, eigenlijk kwam dat idee kwam bij de bond terecht. En er was ook al een beginnend initiatief in Amsterdam Zuidoost, wat niet echt goed van de grond kwam. En toen werd er eigenlijk gevraagd van, ja, wil je dat idee wat je in Nieuw-Westen aan het wilt gaan doen, wil je dat niet in Amsterdam Zuidoost gaan doen? Want daar ligt eigenlijk al de basis voor een club. Er was net een half kunstgrasveld neergelegd ook. En ja, zo is eigenlijk Amsterdam Dynamics ontstaan. En nou ja, dat is in een wijk in Amsterdam Zuidoost waar het niet gebruikelijk is om te gaan hockeyen. En wat we toen gedaan hebben is eigenlijk eerst bij elkaar gaan zitten om ook te gaan kijken met de mensen die ook al in de wijk betrokken zijn. Met mensen van de gemeente, met de bond. Gaan kijken van wat zijn nou de specifieke behoeften hier in de wijk. Hoe wordt er gesport? In Amsterdam Zuidoost is voetbal natuurlijk een populaire sport. Maar ook Amerikaanse sporten en veel meer spektakelsporten. Honkbal, American football is een belangrijke sport. Bij meisjes turnen een populaire sport. Dus we zijn ook gaan kijken van hoe kunnen we hockey meer op de behoeften laten aansluiten. Zodat dat ja, eigenlijk ook laagdrempeliger wordt. Want hier heb je ook weer met aannames en vooroordelen te maken. Want als wij gingen vragen op scholen van wat vind je van hockey? Ja, hockey is voor meisjes of is voor kakkers. Of ja, blonde meisjes, paardenstaartjes. Hè, dat is niet voor ons. Dus je liep ook letterlijk tegen die drempels aan in de vorm van ook weer aannames. Dus op die manier hebben we ook gekeken van hoe kunnen we dat doen. Nou, daar is natuurlijk ook onze naam, Amsterdam Dynamics. We wilden een dynamischere vorm. We hadden dat halve veld. We hadden geen heel veld, dus we konden niet gelijk aan competitiehockey beginnen. Dus we gaan alternatieve vormen doen, 6-6. En we maken er eigenlijk een beetje net als zaalhockey een snellere, technischere vorm van. En we hebben een samen met de kinderen een shirt ontworpen wat veel meer op een ijshockey shirt of een merken voetbal shirt lijkt eigenlijk. Dus we zijn ook veel meer gaan kijken van hoe kun je die drempels verlagen. Nou, en zo zijn er nog meer drempels eigenlijk voor onze vereniging. Bijvoorbeeld het inkomensniveau in Zuidoost is heel anders dan in andere wijken in Amsterdam. Dus we zijn ook met Jeugdfonds Sport aan de slag gegaan. Nou ja, vanuit de foundation zijn contacten gelegd ook. We hebben Rabobank die ons helpt als sponsor. Hockey Direct die ons weer met het tenue en een betaalbaar tenue heeft gemaakt. Dus wij proberen ook de sport financieel laagdrempeliger te maken, zodat je ook aan een hockeystick kunt komen, aan bitjes, aan beschermers. Dat is ook, zijn ook van die vanzelfsprekendheden die ook weer een hele grote drempel zijn en voor heel veel mensen echt een hele grote aanschaf zijn, waardoor ze zeggen, nou gaan we iets anders doen waar je minder geld bij kwijt bent. Dus eigenlijk hebben we zo al die drempels in kaart gebracht en geprobeerd daar onze vereniging ook omheen te organiseren. En dan kom je ook op het pleintjesgedeelte. Wat wij hebben gedaan is veel dingen georganiseerd om juist de wijk in te gaan, heel veel energie in te stoppen. We hebben Maartje Scheepstra als verenigingsmanager. En ja, die is echt onze motor van de vereniging. Die is echt heel intensief bezig geweest met activiteiten in de wijken. Die gaat nu naar scholen. We draaien nu een programma met 70 kinderen in de naschoolse opvang. En op die manier proberen we ze ja, enthousiast te maken en naar het veld te krijgen. Met nu als volgens mij eerste resultaat dat jullie deelnemen. We doen aan de competitie. Ja, aan de officiële competitie met een elftal. En als we het dan toch over diversiteit en inclusiviteit hebben, wij doen mee met een gemengd team in leeftijd. En jongens en meisjes gemengd in een team. Ja. Dus dat is ook wel heel leuk. Ja. En ja, dat is. Ze hebben nu twee seizoenshelften erop zitten. En de eerste ging heel goed. Dus dan ga je uiteindelijk ook in een andere klasse spelen. Dat werden wat meer wedstrijden verloren, maar de spirit is enorm goed. En we zijn op ook, en dat is ook wel leuk, we zijn op de ontvangende verenigingen ook heel goed ontvangen en begeleid. En we hadden ook niet altijd 11 spelers, dus daar werd ook heel flexibel mee omgegaan. Dus wat dat betreft vanuit eigenlijk de verenigingen ja, is dat eigenlijk wel heel goed opgepakt. Ja. En je kaarten jullie het ook aan bij andere verenigingen? Mijn vicevoorzitter, medevoorzitter Duco Wildeboer, die is ook onze wedstrijdsecretaris, want we vullen allemaal dubbelrollen, want we zijn nog maar een klein clubje.
Die is ook actief de clubs voor de wedstrijd gaan benaderen en uitgelegd dat we een startende vereniging zijn en dat we soms nog niet helemaal met een volledig team kunnen aantreden, dat we met een gemixt team komen. Ja. En dus daar nemen we wel van tevoren contact mee op en daar worden we ook heel goed in geholpen door andere clubs. En ook de Amsterdamse clubs helpen ons heel goed. We hebben een bestuurslid vanuit Hurley die ook ons verder helpt. En dus ja, het is een breed gedragen initiatief. En het is volgens mij om hetzelfde denk ik bij de andere onderwerpen, een rode draad is wel dat het om het duurzaam te laten beklijven en het een duurzaam succes, mm-hmm. is het echt een lange termijn aanpak en doorzetten. Hè? Dit is heel erg doorzetten. Zeker, er zijn meer foundation verenigingen. We hebben ook Noorderlicht in Noord. In Amsterdam-Noord, dat is al een iets gemengdere wijk. En ook qua inkomen en qua achtergrond. Dus daar gaat de ledenaanwas wat makkelijker. Ik denk dat Amsterdam-Zuidoost wel de grootste afstand richting hockey heeft. En, maar ja, het is echt de lange adem. En het is heel veel investeren, heel veel naar die scholen toe gaan. Nou ja, ik had Maartje al genoemd, die is daar echt heel in. Die steekt daar heel veel tijd in. En, maar ja, uiteindelijk zijn we nu ook al bezig met een eerste ouder in het bestuur. In het nieuwe jaar komt er in het nieuwe jaar. Dus op die manier proberen we ook de club dan ook echt van de leden zelf te maken. En ja, op die manier veel tijd te investeren. Ja. Maar het is echt iets van de lange adem. Ja. En zie je ook... is er ook verschil in aanpak bijvoorbeeld op de velden in begeleiding? Nou ja, kijk, dat heeft ook weer te maken met tradities en de gewoonte, zeg maar. Mm-hmm. Wij hebben heel veel leden die geen verenigingstraditie hebben, waar de ouders niet op een sportvereniging hebben gezeten. Dus eigenlijk ook alle gewoontes, codes, dat soort dingen. Die krijgen de kinderen niet van thuis mee. Zoals iemand op een reguliere hockeyclub, zal ik het maar even noemen, instroomt. Daar hebben de ouders misschien bij een vereniging gezeten. Misschien niet bij een hockeyvereniging, maar bij een voetbalvereniging. Dus die kennen de codes van, je moet rijden naar een uitwedstrijd. Dat is een simpel voorbeeld. Nou, dat zijn dingen, daar hebben wij ook ouderavonden over gehad. Mm-hmm. Om daar voorlichting over te geven. Hoe werkt het nou bij hockey? Wat heb je nodig? Hoe ga je met elkaar om? Wat doe je voor een wedstrijd? Hoe werkt het bij een wedstrijd? Wat verwachten we van de ouders? Dus op die manier proberen we ook die ouders erin mee te krijgen. En dat gaat hartstikke goed, want we hadden gelijk al een oudercoach, nooit gehockeyd. Maar die heeft gewoon gezegd, ja, ik ga ze wel coachen, zo moeilijk kan dat niet zijn. Dus dat is hartstikke leuk. En iemand die zich opgeworpen had van, nou, ik regel wel het fruit voor de wedstrijden. Dus op die manier, als je dat daar inderdaad even losgaat inderdaad van de aannames, dat mm-hmm. dat allemaal gebruikelijk is en dat logisch is. En je begeleidt dat goed en je besteedt daar heel veel aandacht aan. Dan komt dat eigenlijk ook vanzelf wel heel snel goed eigenlijk. Ja. Want er zit natuurlijk wel achter de hele Hockey Foundation gedachte. Hè? Daar zit natuurlijk wel ook achter van dat we het denken, in ieder geval vanuit onze eigen aannames ook. Mm. Dat het de vereniging, het verenigen, dat mensen ook iets fijns biedt. Hè? Dus ja. Dat is deels natuurlijk ook een aanname van ons. Ik geloof er zelf wel in hoor, anders zouden we niet... En de hockeyclub Feyenoord is misschien ook het levende bewijs. Nou, dat is daar zeker het bewijs van. Dat geeft heel veel vertrouwen dat het lukt. Maar ik denk ook als je met de mensen van Feyenoord gaat praten... Je kijkt altijd naar het succes van nu en nooit naar de weg die je hebt afgelegd. Hè? Die weg die je aflegt is heel lang. En ik denk juist, hè, wat je zegt, de verenigingsmiddel is denk ik echt heel goed. Daar geloof ik echt in, ook in Amsterdam-Zuidoost. Dat gaat helpen, dat geeft kinderen een basis, dat geeft ze vertrouwen. Dat geeft ze een plek om zich sociaal te ontwikkelen, vrienden te maken. Dus daar geloof ik heel erg in. Alleen, je hebt te maken, dus je begint met een veel grotere achterstand dan bij een reguliere club. Dus dat kost gewoon tijd en dat kost heel veel aandacht en energie. Ja. Ja. Wat zou een reguliere club van jullie aanpak kunnen leren? De wijk in. Ja, dat zou ik zeggen. We zijn 2 weken of 3 weken geleden met de Amsterdamse clubs
met een aantal Amsterdamse clubs bij elkaar geweest hierover. En dat is ook ons initiatief en ons motto in Amsterdam. Ga de wijk in. Ja, ja, ook als club. Maak een soort satellietclub op een pleintje. En zet daar trainers neer. En op een regelmatige vaste basis. Dat die altijd op een bepaalde tijd of tijdstip daar op dat pleintje aanwezig zijn. En begin daar. En ja, ik zou de wijk in gaan. Ja. En dat zou je alle clubs in Nederland eigenlijk aanraden? Dat zou ik alle clubs in eigenlijk. Ja. En ga dan niet de wijken in waar je leden al vandaan komen. Nee, dat is even de nuancering, hè? Want ja, die krijg je al. Want dat zijn de kinderen die al op je club zitten. Die nemen hun buurjongetjes mee of uit hun klas. Dat is eigenlijk dezelfde pool waar je al die generaties al uithaalt. Als je echt wil vernieuwen en je club diverser wil maken, ga juist naar de wijken toe. Waar weinig leden van je club heen komen. En daar zijn ook best wel handige. Bij de gemeente kun je vaak ook wel overzichten krijgen van hoeveel van jouw leden in welke wijk wonen en waar nog niet. Dus ga vooral die wijk in. Ja. Ja. Alleen dat moet je wel structureel doen, ja, en met een lange termijn aanpak. Ja. Je kan niet, ja, je gaat niet vier keer en je denkt dat het geregeld is. Nee. Zeker niet. Zeker niet. Nee, je moet dat met regelmaat doen en je moet dat op een ook helder communiceren. Dat je daar op een vast moment bent en dat er ook iedere keer is. Want als je er dan twee keer niet bent omdat het regent, dan komen ze de derde keer als het zonnig is, komen ze niet meer. Want dan denken ze, ja, het staat onder niet of het is opgehouden. Of, ja. Ja. Dus ja, je moet daar echt, in investeren. Ja. En hoe communiceren jullie met de wijken? Hoe bedoel je dat? Dat scholen? Of, Ja, we doen wel heel veel met scholen. We hebben ook een hele goede band met de gemeente. In Amsterdam is de gemeente ook nog verdeeld in stadsdelen natuurlijk. Omdat het is een groot stad. Hè. We hadden het er net al over hoe groot Zuidoost alleen al is. Dus vanuit de gemeente wordt ook heel veel gecommuniceerd. Online. Ja, we hebben ook onze eigen social kanalen en soms moet je ook wat betaalde sponsoring doen online, ja, om een grote bereik te, ja, hebben. En je moet gewoon kinderen aanspreken, want dat is ook wat Maartje en haar team goed doet. Ze gaan naar die pleintjes en ze gaan niet zitten wachten tot mensen er naartoe komen, maar als daar kinderen zijn, spreek ze aan, geef ze een stick in hun handen en ga beginnen. Oh, echt zo. Ja, dus je moet ook niet gaan denken van ik ga er een soort event per se van maken. Zoiets moet groeien. En je moet ook, en dat is de lange adem, als je de eerste twee keer drie kinderen hebt, dan heb je drie kinderen. Ga gewoon mee door. Dan ga voor die drie kinderen het organiseren. En je weet, over een paar weken later zijn het er vijf, zijn het er tien. En dan heb je iets opgebouwd. Dus je moet ook niet opgeven bij als de eerste, ja, eigenlijk trainingen er twee zijn of zo. Mm-hmm. Nee. Leuk. Mooi. Eline, zijn er in de tussentijd al weer wat vragen binnengekomen? Ja, een vraag van Gemma. En ik denk dat die heel mooi aansluit eigenlijk op wat Peter net vertelde over het gaan van trainers naar de pleintjes. Want Gemma vraagt, kunnen we stellen dat er meer ruimte is voor inclusiviteit op verenigingen die voornamelijk op vrijwilligers draaien? Ik denk dat voor jullie alle drie totaal verschillend natuurlijk is. Bij Peter zijn het de trainers die dan naar de veldjes gaan. Ja. Ja, ik vind een lastige vraag. Het is toch ook wel. Ik vind het een lastige vraag. Ja, het zit. Ja, op vrijwilligers. Wij doen het allemaal op vrijwillige basis. Maar we hebben ook betaalde trainers, zeg maar. Omdat we ook niet alleen maar op vrijwilligers kunnen draaien. Ook al zijn we een startende. Juist omdat we een startende club zijn. Omdat we gewoon die basis van leden hebben die training kunnen geven, die hebben we nog niet. Dus ik vind het vanuit perspectief van ons, vind ik het een lastige vraag. Ik denk dat het niet zoveel maakt het uit. Ik denk dat je er als club in moet investeren. En als je daar vrijwilligers voor kunt krijgen die zeggen van joh, ik wil iets voor de club doen, maar niet het gebruikelijke. Laat mij maar, ik woon in de buurt bij een wijk waar ik op een pleintje training kan geven. Ik ga dat gewoon nu gewoon eens doen en opzetten. Ja, dan kan dat prima vrijwillig. Als je het als club heel belangrijk vindt, kun je ook zeggen, ik ga gewoon geld vrijmaken. Ik zet daar een betaalde trainer. Die zet ik daar ook dedicated neer. Dus ik denk dat dat ook een beetje een keuze aan de vereniging is. Hoe belangrijk vind je het? En kun je er mensen intern in je club in mobiliseren, vrijwilligers? En zo niet,
vind je het zo belangrijk? Investeer er dan in. Zou ik zeker doen. En ja. Ik denk als je het vanuit misschien iets breder erboven hangt vanuit de bond of misschien wel vanuit de, stel dat je dat vanuit NOC-NSF zou doen. Mijn mening is dat we de beste en mooiste sportinfrastructuur van de wereld hebben in Nederland met onze verenigingen. Het is echt uniek in de wereld. Ja. Het is nergens. Ik geloof dat Denemarken het een beetje benadert in allerlei sporten, maar voor de rest is het bijna nergens. En ik denk dat het NN is, want om die en daarbinnen is hockey nog weer heel bijzonder, denk ik. En ook omdat ik een believer ben. Maar ik denk ook mensen van buiten de hockeysport zeggen dat ook wel. Omdat we dat de hockeyverenigingen zijn krachtig en goed georganiseerd. Ook objectief, niet alleen ik. Dat zeggen ook, ook mensen van buiten het hockey. Maar ik denk als, als we die unieke verenigingsinfrastructuur willen behouden of doorontwikkelen en mensen willen meer mensen willen aantrekken, toegankelijker willen zijn, maar misschien ook inclusiever willen zijn op allerlei andere thema's, is het denk ik juist nodig dat we een mix van betaalde en krachten die je in alle verenigingen toch wel nodig hebt en misschien in de toekomst wel ietsjes meer, omdat de samenleving zich doorontwikkelt, om juist als betaalde krachten je een soort basisgoed organiseert, dat juist die vrijwilligers het voor die vrijwilligers behapbaar blijft of weer wordt of makkelijker projecten en klussen kunnen opnemen dan als de basis goed georganiseerd is, gaan de vrijwilligers misschien het inclusiepanel doen. Mm-hmm. Weet je, dat, dus volgens mij is het niet of, maar en. En ja. Moeten we dit beide doen, denk ik, met z'n allen. Ja. Ja. Dit waren op het moment de vragen uit de chat. Oké, dankjewel. Waar staat Amsterdam Dynamics over 10 jaar? Ja, die wilde ik net. Dat was niet geïnteresseerd. Nee. Ik hoop dat we dan een hele grote vereniging zijn geworden die ook wel het beeld van hockey veranderd heeft. Het eenzijdige beeld van hockey veranderd heeft. En ik hoop dat we ook iets in de zin van waar ik dat over dynamics nog iets aan de sport toevoegen met de dingen waar we nu mee bezig zijn met 6x6 en op die manier ook in het spel, hè, dus niet alleen als vereniging en een afspiegeling van de maatschappij, maar ook in het spel een vernieuwing brengen en dat zou mooi zijn. Ja, en misschien een paar van onze leden in het Nederlands elftal over representatie gesproken. Ja. Dat zou ik heel mooi vinden. Marlon Landbrug is de sportambassadeur van Zuidoost en die draagt onze club ook een warm hart toe. Dus speler van Heren 1 van Pinoquet. En komt uit Zuidoost, is iedere keer op zijn fietsje naar het Amsterdamse Bos gegaan, omdat er dus geen club in Zuidoost was. Dus, en hij heeft het allemaal zelf gedaan. Hij vond het op een of andere manier leuk. Hij vertelt dat verhaal ook heel graag. Hij heeft dat ook bij ons op de club gedaan. Hij heeft dat ook bij scholen in Zuidoost gedaan. En dat is ook het stukje representatie wat heel belangrijk is. Ja. Leuk. Ja. Oké, dan hebben we nu de meeste vragen op dit moment gesteld. Als er nog vragen binnenkomen, blijf ze gewoon stellen of opmerkingen. We hebben nu eigenlijk een paar vragen voor jullie. Dus als het goed is, komt zo de Mentimeter weer terug in beeld. Nee, er komt als het goed zo meteen een link in de chat. En dan willen we jullie graag weer 3 nieuwe vragen stellen. Namelijk, de eerste vraag, doet jouw vereniging al iets met inclusiviteit? Ja, dan wel nee. Wat is jouw eerstvolgende stap op het gebied van inclusiviteit? En wat heb je nodig om deze stap te kunnen zetten? En ik denk dat er heel veel ter sprake is gekomen waar men in ieder geval weer een bron aan informatie van heeft. En hopelijk ook heel veel inspiratie heeft opgedaan. Dus ik ben heel benieuwd naar de antwoorden die we straks ook gaan zien. Dus reageer vooral. Ja, dus nou ben ik benieuwd of dat allemaal lukt. Want wij zien nog niks in beeld komen. We zien een prachtig mooi KNB-logo. Kijk. En daar zie je de eerste vraag. Nou, we zijn vooral eerst benieuwd van die deelnemers die nu online zijn. Doe je al iets? Ja of nee? Heel simpel. En een beetje is ook ja. Ja, dat is iets. Yes. Elk stapje is er één, ja. Elk stapje is er één, ja. Nee.
Ik ben wel benieuwd, misschien ook voor jullie aan tafel, de tweede vraag. Wat is jouw eerstvolgende stap op het gebied van inclusiviteit? Jullie hebben natuurlijk ook de andere vereniging eigenlijk nu gehoord en wellicht ook weer ideeën opgedaan. Wat nemen jullie mee naar huis om wellicht bij jullie vereniging op te gaan pakken? Goeie vraag. Het meest voorhand liggende antwoord is natuurlijk, volgens mij is het goed dat we dit gehoord hebben, zeg maar. Ja. Pleintjes hockey. Dat gaat vorm krijgen en dat is denk ik ook wel leuk. Maar goed, je kent Raoul dus ook, dus dat komt wel goed. Dat lijntje is snel gelegd. Ja. Ja. Maar ik vind het ook wel leuk om van Willem te horen wat jij allemaal vertelt. En ondertussen zit ik dan ook te denken van hoe zit dat bij ons op de vereniging. Dus misschien dat ik die vlag nog eens ter sprake ga brengen. En ik zat ondertussen ook te denken, we hebben plannen, maar dat is nog een beetje lange termijn muziek, om het gebouw te gaan verbouwen. Omdat dat te klein is geworden. Mm-hmm. Die wens hebben we in ieder geval. Misschien dat het met de inrichting, dat je daar ook iets mee kunt doen als je dan hebt over symbolen. Misschien weet ik veel, dat de kleedkamermuren wat gekleurder... Of bijvoorbeeld een genderneutraal toilet. Ja. Of een genderneutrale kleedkamer. Ja. Als derde optie. Daar denk ik over na. Dus dat is interessant om om daar zo na te denken, zeker. Ja. Nee, heeft u SAC die al? Nee, Olympos heeft die niet. Want wij zitten natuurlijk op het complex van de universiteit. Maar we hebben wel... Maar daar gaf je ook advies aan. Vertel die Ja, maar dit is al wat langer dan ik er zit. Komt volgens mij uit de jaren 80. Toen was ik nog niet geboren. Ja. Voor Olympos 2.0 is wel het idee dat dit soort punten wel meegenomen gaan worden. En dat vragen we ook aan het bestuur om het daar in de lobby te gooien. En ook vanuit de Unie ben ik hier op aan het porren. Ja. Mooi. En wat zou jij zelf, heb jij er iets uitgehaald vandaag? Of het andere dingen? Of lastig omdat wij niet een hele representatieve hockeyclub zijn. Op heel veel manieren, omdat we alleen uit studenten bestaan. Ja. Mm-hmm. Nu is het geloof ik al zo dat MBO-studenten ook deel van onze doelgroep gaan worden voor een paar jaar. Maar dat heeft te maken met beurzen en dingen. Dus dat moet besloten worden door de universiteit en de hogeschool en de MBO in Utrecht. Maar daar zijn ze wel volgens mij mee bezig. Dus dat is al een enorm goede stap. Ja. Maar ik denk dat qua maatschappelijke initiatieven en maatschappelijk inzetten tot UCC doet dat al. We hebben een commissie die zich daarop richt. Maar dat daar nog best wel interessante dingen, zoals bijvoorbeeld inderdaad met vluchtelingen werken. Er is nu net een enorm vluchtelingencomplex heel dicht bij de Uithof geopend. Ja. Dus daar zou zeker iets mee kunnen bijvoorbeeld. Dus ik denk dat dat soort ideeën ook inderdaad heel mooi zijn om mee te nemen. Ja. Als dat complex dan iets langer blijft, dan kan je zit er in ieder geval twee jaar, geloof ik. Gelijk in actie. Gelijk in actie, inderdaad. Ik hoor inderdaad ook een heleboel dingen. En juist vanuit al die vanzelfsprekendheden, dat je dan toch beter gaat nadenken hoe je dingen inricht. Wij moeten als club heel veel nieuwe dingen inrichten, zeg maar, heel basaal. We zijn een ledenadministratie aan het opzetten. We zijn een locatie aan het zoeken. We moeten straks een clubhuis maken. Dus al die dingen inderdaad, om ook juist bij dat soort dingen rekening te houden en stil te staan. Wat normaal eigenlijk je misschien heel functioneel over nadenkt. Om daar bij stil te staan. Je zou de statuten neutraal kunnen opzetten. Dat is nou net een punt waar we nu aanbeland zijn. Ook door natuurlijk, omdat we de statuten moeten aanpassen. Dat soort dingen daar rekening mee houden. Daar sta je en juist de basis van een club leggen, ook in je waarde. Want we hebben het over hele praktische dingen, maar ook de waarde, juist om die veilige omgeving te creëren. Daar staan wij aan het begin. Dus dat zijn er gewoon hele mooie voorbeelden om dat mee te nemen. Ja. Ik vond het ook wel mooi dat bij jou überhaupt naar voren kwam. Jarenlange oude statuten. Ik denk dat heel veel clubs gewoon even kunnen kijken naar de statuten. Wat staat er eigenlijk in over rokjes en broekjes nog? Bijvoorbeeld, ja. Al lang geleden. Heb jij, Eline, ondertussen al
Nee, er zijn even wat technische problemen met de Mentimeter, dus daar wordt aan gewerkt. Maar Gemma heeft nog een vraag. Oké, top. En ik denk dat ik het antwoord weet, maar ik ga het toch stellen. Ik denk aan Erik. Zijn er ambassadeurs eigenlijk van de KNAB voor het thema inclusiviteit? Ja, op verschillende terreinen. We hebben bij de Hockey Foundation heeft in ieder geval ambassadeurs. Dus daar zijn er een paar. En we hebben... ik weet niet of ze allemaal officieel de titel ambassadeur hebben, hè, verder. Ik noemde ook Thijs de Geef al, die is niet ambassadeur via ons, maar is wel omdat wij een samenwerksverband hebben met de Alliantie Gelijkspelen. Ja. Daar is Thijs weer aan verbonden. Dus we hebben meerdere mensen in onze omgeving. Ik weet niet of we ze allemaal officieel de titel ambassadeur hebben gegeven, maar we hebben wel mensen met wie wij dingen doen. Ja. Ja. En misschien als jij er nog een paar weet die ik vergeet, dan... ik ga mijn handen denk ik even niet aan branden. Maar ik denk ook trouwens wel een mooi... idee richting verenigingen, van kijken of je inderdaad ambassadeurs binnen je vereniging hebt om naar buiten te treden, of in ieder geval ook binnen de vereniging dingen bespreken. Ja, en misschien wat ik kan zitten, want de mensen die ik noem, dat zijn allemaal mensen met wie we ook inhoudelijke dingen doen. Hè? Dus het is niet alleen maar mensen die ambassadeur zijn omdat ze dat voor de bühne kunnen uitstralen. Dus misschien is het ook wel bijna... Als je ze bij elkaar zou brengen vanuit de verschillende onderwerpen, is het misschien wel, kan het ons inclusiviteitspanel zijn of worden. Ja. Hè? Want nu hebben wij de foundation met een ambassadeur. We werken met mensen samen op het gebied van LHBTI, et cetera. En zo hebben we op andere onderwerpen. We hadden voorheen altijd sportiviteit en respect. Daar waren dan internationals ook aan verbonden. Hè. Dat waren het, volgens mij een tijdje Billy Bakker en Eva de Goede. Later en eerder weer anderen. Maar misschien moeten we al die mensen wel bij elkaar brengen. En onze internationals kunnen we natuurlijk ook vaak misschien wel beter inzetten op deze thema's. Dus daar zouden misschien zouden wij wel naar die verzameling van mensen die we inzetten, twee keer per jaar als inclusiviteitsvergadering of panel samen moeten brengen. En kijken of we daar nieuwe ideeën vanuit naar voren kunnen brengen. En laat hen dan maar praten en dan gaan wij luisteren. Dus dat, klinkt heel goed. Ja, dat is volgens mij iets wat ik net zat te denken, wat wij misschien ook nog aanvullend zouden kunnen doen als volgend stapje. Een goede vraag inderdaad van Gemma. Ja. Maar Eline, gezien de Mentimeter wat technische difficulties heeft, misschien kunnen we ook gewoon de vraag in de chat stellen. Dus gewoon de tweede vraag vooral. Hebben jullie vanavond dingen gehoord waarvan je zegt, nou, dit is de eerste stap die wij kunnen nemen? Daar ben ik ook wel benieuwd naar. En, maar ook een vraag aan jullie, dat is de derde vraag die we eigenlijk aan de clubs hadden. Hebben jullie nog dingen nodig, misschien vanuit een bond of vanuit een andere koepel of een andere organisatie, waarvan je denkt, ja, daarmee, die zouden ons kunnen helpen op bepaalde vlakken? Ja, ik wat ik wel interessant zou vinden is iemand die ons kan helpen om een mening te vormen, zeg maar, over inclusiviteit of de thema's die bij ons relevant zijn, zeg maar. Dus nu, als we daar niet actief op handelen, zeg maar, dan komt het zoals het komt. Ja, heb ik. En als je daar actiever in zou willen besturen, zeg maar, dan zou het interessant zijn als iemand ons daarbij kan, een voorzetje kan geven of zoiets, zeg maar. Ja. Niet sturend, maar wel activerend. Procent in proces. Ja, precies. Ja. Ik denk, Eline, dat wij daartoe in staat zouden moeten zijn of ons zouden moeten doorontwikkelen tot in staat zijn daartoe. Hè? Want bijvoorbeeld als je denkt naar die jij zelf deels doet, hè, de strategiesessies die wij doen, dan faciliteren wij verenigingen om te helpen bij hun strategiebepaling of een herijking van hun strategie. En daar doen we heel erg de procesbegeleiding om tot een nieuwe strategie te komen. Daar zitten volgens mij altijd ook gebaseerd op elementen vanuit onze eigen strategie. Daar zit nu misschien, maar nog niet zo heel expliciet, het thema diversiteit en inclusiviteit in. Maar dat is deels een vraag, hè? Nee, inderdaad. Op dit moment niet heel expliciet. Meer echt vanuit de MVO-gedachte. Zoals jij hem eigenlijk eerder ook al omschreef, Maaike. Maar dat zouden wij wel, omdat dit misschien een... Ik kan me zo voorstellen, ik heb er zelf ook hulp bij nodig. Dus iedereen heeft daar hulp bij nodig, denk ik. Dus ik zou me zo kunnen voorstellen dat wij
proberen daar meer specifiek en misschien iets meer adviserend zonder bepalend. Hè, van meer een paar opties voorleggen en kijken, nou, dit zou misschien bij je passen. Of en dan een soort gezamenlijk tot een meer mening te komen of zo. Ja. Ja, en wat misschien ook wel leuk zou zijn, is als iemand je zo kan prikkelen dat je zelf, dus die blinde vlek die wel een paar keer, Die... Nee, en daar zullen wij dan waarschijnlijk iemand voor mee moeten nemen, want dat zullen wij zelf ook niet altijd kunnen, denk ik. Maar dat is wel een leuke uitdaging en handschoen om op te pakken, denk ik. Ja. Zeker. En ik denk dat vanavond eigenlijk al de eerste aanzet daarvoor is. En ook het gesprek verder. Of inderdaad, er komen nu wat antwoorden in de chat binnen. Bijvoorbeeld van Marcel van HSC Feyenoord staat er ook bij. Iets wat wij al hebben gedaan is de diversiteit in het bestuur van de club vergroten. En Lisa geeft aan bijvoorbeeld het uitnodigen van niet-leden voor activiteiten. Dus op die manier dat je al eigenlijk best wel bezig kan gaan met het kijken van oké, hoe kunnen we onze horizon verbreden? Hoe kunnen we iedereen echt welkom heten op onze club? Ja. En ik denk dat het voor ons inderdaad ook een hele mooie uitdaging is eigenlijk om onze ondersteuning richting de verenigingen daarin nog verder te ontwikkelen. Ja. Eens. Ja. Ja. Ik krijg ook nog van Jelle eigenlijk een antwoord. En ik denk dat het op de derde vraag is, namelijk dat Jelle op zoek is naar tips om het onderwerp bespreekbaar te maken. Hoe zet je nou die eerste stap? En daarbij heeft hij al gezegd, zonder dat ik gelijk een column moet gaan schrijven. Met nou, Willem, kan het ook op een andere manier? Het is ontzettend lastig, denk ik, om de eerste stap te zetten. Ja. Vooral omdat het een heel erg traditioneel onbespreekbaar onderwerp ook is. Dat is zelf iets waar ik ook wel tegenaan loop met mijn homoseksualiteit en genderneutraliteit. Dat het niet altijd even prettig bevonden wordt als je het bespreekt. Maar soms, ja, ik kan daar heel slecht een tip over geven. Want het is zo persoonsafhankelijk wat iemand zelf fijn vindt. En hoe zeer je zelf bijvoorbeeld de hand in het vuur wil steken. Want ik heb bijvoorbeeld best wel veel over mijzelf verteld. Dus best wel veel op mijzelf betrokken om het aan anderen zichtbaarder te maken. Maar dat is best wel een keuze om te maken, om iets bespreekbaar te maken. En dat zal niet de keuze zijn die bij iedereen het beste ligt. Dus ik denk dat dat helaas een heel vervelend antwoord is, maar dat dat echt heel persoonsafhankelijk is. Ja, maar stel dat het zich toespitst op het onderwerp LHBTI-acceptatie, of die richting, die hoek, zeg maar. Dan kan via ons contact met de Alliantie gelijk spelen. Ja. Kan wel, want dat is gewoon, wij zitten in dat samenwerkingsverband. En daar zijn mogelijkheden, want dat zijn specialisten op dat terrein. Als je niet een Willem hebt die het goed zelf kan, zeg maar, dan is daar wel een mogelijkheid om ondersteuning te krijgen via ons. Ja. Maar als het een ander onderwerp is, dan weet ik het ook niet 1, 2, 3. Dan kunnen wij wel kijken. Wij werden bijvoorbeeld vorig jaar, opeens kwam het onderwerp racisme in relatie toen Terence Peters, de international, daar zich over uitte. Toen werden wij natuurlijk ook gevraagd wat wij daarvan vonden, wisten, konden. Dat was niet een onderwerp waar we veel ervaring mee hadden. Dus dan hebben we niet opeens die wat wij dan toen zelf geprobeerd hebben, is het gesprek maar aan te gaan. En maar zijn we maar gaan luisteren. Maar wel op basis van logica zoals wij dat hier met zessen zouden kunnen doen, zonder specialisme. En zo kan je proberen onderwerpen een stapje verder te brengen. Ja. Maar toen zag je bijvoorbeeld wel, toen werden daar mensen over geïnterviewd op hockey.nl die daar mogelijk die al langer in de hockeysport actief waren. Er werden twee oud topcoaches, huidige topcoaches, ook nog een van beide. Siegfried Eijkman, net bondscoach van Pakistan geworden. Komt uit Zuidoost overigens. Ja. En Franklin Dikmoed, helaas net overleden. En die beide zijn coach van mijzelf geweest. Franklin Dikmoed bij Amsterdam en Siegfried Eijkman toen ik bij Kampong speelde. En die uitte zich in een artikel op hockey.nl dat ze het ook wel tegenkwamen in de hockeywereld. Terwijl daar twee ontzettend populaire mensen zijn in de hockeysport. Dat ik me besefte, ik ken hen beide al 30 jaar. Ik heb er nooit één woord met ze over gewisseld. Terwijl ik ze vier keer per jaar heel vriendschappelijk tegenkom. En een glas bier of een kop koffie met ze drink. Dus dat is, dan moeten wij ook ons ook weer doorontwikkelen, aanpassen. Ja, dus toch meer open praten. Ja. Wat we misschien niet altijd goed genoeg doen. Ja.
Ja. Sluit aan bij de opmerking van Marcel in de chat. Die zegt ook eerst stap zelfreflectie. En ik denk dat het stukje inderdaad goed aansluit op wat jij net zegt, Erik. Ja. Mag ik eens vragen, wat doet het dan als je het niet bespreekt? Hoe bedoel je dat precies? Nou ja, ik denk, misschien vanuit mijn naïviteit, we zijn mensen en we zijn hockeyers. Doe ik je tekort? Of doe ik iemand tekort als het er nooit over gaat? Dat denk ik niet. Zoals ik net ook al zei, ik denk dat iedereen de beste bedoelingen ook heeft. En dat het inderdaad is, wij hockeyen allemaal en we vinden het een leuke sport. En ja, daarom zitten we hier ook. Alleen door bespreekbaar te maken komen soms wel problemen op tafel die eerst helemaal niet gezien werden. Zoals, anders hadden we het nooit gehad over een genderneutraal toilet. Of hadden we het nooit gehad over, ja, weet ik veel, allemaal andere kleine dingen. Maar zeg maar, bespreekbaar maken geeft minderheden een stem om te laten horen waar zij tegenaan lopen, wat de meerderheid niet altijd ziet. Ja. En ik denk niet dat dat naïef of verder iets is. Het is gewoon, nu sinds een aantal jaar zijn we er meer bewust van dat de minderheden ook daadwerkelijk niet alles even fijn vinden gaan. En dat is best wel een recente ontwikkeling. Ja. Ja, dat is zo. Ja, en het kan volgens mij ook nog zo zijn dat misschien niet erg is dat Maaike het niet het gesprek met jou over aangaat. Ja. Bijvoorbeeld ook omdat zij zelf niets doet wat jou stoort. Hè? Dan is het denk ik minder erg als het er niet over gesproken wordt dan als het iemand in je elftal is die onbedoeld het scheldwoord homo veel te vaak gebruikt, zeg maar. Zeker. Er zitten allemaal gradaties en verschillen in. Ja. Maar ik denk dus dat het als een club best wel belangrijk is dat er een veilige omgeving is, dat het in ieder geval aangekaart kan worden door leden als zij bepaalde dingen ervaren. Dat dat een laagdrempelige stap is. Ja. Dus dat gevoel er is dat het kan. Ja. Ik heb nog een vraag in de chat van Gemma. Zou een bestuurslid inclusiviteit, sportiviteit en respect zin hebben? Wat is jullie mening daarover? Denk. Zou je hem nog een keer willen herhalen? Ja. Zou een bestuurslid inclusiviteit, sportiviteit en respect zin hebben? Ik denk dat het een beetje van afhangt wat je ermee doet. Ik denk dat vooral zelf doelen stellen tot dat altijd het beste is. En of dat nou eraan ligt of er een bestuurder is met die specifieke portefeuille, of dat het ergens anders ondervat, dat dat niet heel veel uitmaakt. Ja. Maar ook zichtbaar dus wel die doelen stellen. Want ik denk dat een bestuurslid is natuurlijk heel zichtbaar dan daarvoor. Dus dat is ook een duidelijk aanspreekpunt. Maar dus als je ook zichtbaar doelen stelt dat bepaalde dingen beter moeten of anders. Of dat het ook het bestuur daadwerkelijk aangesproken kan worden. En dus dat er wel nog steeds het gesprek gevoerd blijft worden. Ja, en een bestuurslid met die portefeuille of als onderdeel van een portefeuille noemen, dat kan een middel zijn. Ander middel zou ook kunnen zijn dat je vraagt aan alle bestuursleden om altijd het aandachtspunt in hun portefeuille mee te nemen. En het een is niet beter dan het ander, denk ik. Nee, zeker. Ja, Lisa die voegt daar ook aan toe. Jeugd en dan de zaakjes bestuur betrekken in besluitvorming van het bestuur en met hen in gesprek gaan over actuele thema's. Ik denk dat je op die manier eigenlijk ook je leden, en of dat dan bij een reguliere vereniging ook de jeugd is, of bij een studentenvereniging alle teams en een open vergadering houden. Ja. Dat je op die manier ook heel goed ophaalt wat speelt er binnen de vereniging en wat moeten wij daar dan mee? En dat is denk ik ook een antwoord dan op jouw vraag, Maaike. Van hoe ga je er dan mee om inderdaad? En wat moet je ermee? Ja, precies. Ja. Ja. Nog een vraag van Gemma. Die slaat aan op de workshop van de Alliantie Gelijk Spelen. Altijd staat er een ervaringsverhaal van een LHBTI plus de zaakjes top sporter centraal. Is er ook een hockeyer voor deze workshops? Ja. Dat is dus Thijs de Geef. Ja. Dus dat kan. Ja. En nog even een signaal. De Mentimeter gaat niet lukken. Staat inderdaad ook in de chat. Dus dank voor al jullie reacties in de chat. Zodat we daar in ieder geval mee aan de slag kunnen ook. Helemaal goed. Nou, volgens mij hebben we ook al heel veel reacties binnengekregen. Zeker. Dan heb ik eigenlijk ook nog vragen voor jullie allemaal. Of meerdere. Welke tips zouden jullie eigenlijk vanuit je eigen ervaring mee willen geven aan de
luisteraars. Mag ik bij jou beginnen? Ja, ik denk dat ik die eigenlijk al heel veel genoemd heb. Hè? Ga de wijk in. Ik blijf het zeggen, inderdaad. En verbreed daarmee je horizon ook in je ledenbestand. Ja. En ik denk dat dat een belangrijk is. En eentje die ik ook gewoon, die we net hebben, die ik echt ook uit deze avond oppak. Geef mensen een podium om zich uit te spreken. Want daarin ga je dus zien hoe je zelf vastzit. Hè? Dat werd net al in de reacties het zelfreflectie. Ja. Dat helpt heel veel bij zelfreflectie, omdat het vaak niet bewust gebeurt. En je toch vastzit in hoe dingen altijd al gaan. Dus ja, geef mensen een podium en luister goed. Ja. Nee, ik sluit er eigenlijk heel graag bij aan. Maar ik zou ook wel willen zeggen, wees ook niet bang om te gaan handelen. Want uiteindelijk, het is best wel spannend en je gaat ook kritiek krijgen. Zeg maar, ik krijg ook ontzettend veel dingen over me heen soms. Maar uiteindelijk gebeurt er wel iets daardoor. Ja. En dat is wel fijn. Zeg maar, dus ondanks dat je wel eens kritiek krijgt. En kritiek is ook belangrijk, want niet iedereen doet alles gelijk goed. Ja, nou ja, ik zou dan willen pleiten voor... zet je ook in voor mensen die het minder goed hebben. Dus, en het mooie is ook wel van een actie waarin je dan een goed doel of zo steunt, is dat ondertussen de betrokkenheid bij je eigen vereniging ook weer vergroot. Dus het gezamenlijk inzetten voor een ander doel verbindt ook enorm. Dus dat is ook heel tof. Heb jij nog één? Ja hoor, volgens mij wel. Dan even terug naar misschien iets meer het algemene. Volgens mij zou wat mij betreft de doelstelling voor de hockeysport en voor de verenigingen in zijn geheel allemaal zijn dat we langzaam een grotere toegankelijkheid krijgen. Langzaam ons uitbreiden naar allerlei doelgroepen. En mijn tip zou zijn als elke vereniging daarmee aan de slag. Maar je kan wel als elke vereniging een eigen keuze maken van wat bij jouw vereniging past. En je kan ook dichtbij beginnen bij een doelgroep die net aanpalend is aan je huidige ledenbestand. Weet je kan het ook langzaam doen. Je hoeft niet van Aardenhout naar een pleintje in Amsterdam. Maar je kan wel in Aardenhout ook op zoek gaan naar een iets andere doelgroep in de buurt. Weet je? En zo kan je het ook langzaam doen. En dat kan in Zutphen, dat kan in Groningen, dat kan overal. Dus laten we langzaam met elkaar ervoor zorgen dat iedereen van de mooie hockeysport gaat houden. Want het is en van het mooie verenigingsleven wat de verenigingen met elkaar bieden. Want dat is supermooi. Dan krijg je dat plezier wat jij zegt. Dan zie je mensen met plezier sporten, maar ook met plezier bij je op de vereniging zijn. En dan komt er weer een andere vereniging als Amsterdam Dynamics op bezoek. En dan denk je, hey, die delen dezelfde waarden. En het is hartstikke leuk wat we hier met z'n allen doen. En dan, is er nog vanuit jullie een tip die je ons zou willen meegeven? Als bond. Nou, nee, dit gebeurt al. Ik vind vanuit de hockeybond, en ook als ik heb niet zo goed zicht op wat er bij andere bonden gebeurt hoor. Maar dat is gewoon mijn eigen waarneming dat de hockeybond wel heel veel op dit gebied doet. En ook kijken van waar wij mee bezig zijn met 6x6. Ook kijken naar andere vormen van hockey aanbieden. Maar ik zag dat er in de jeugd al heel veel geëxperimenteerd ook gaat worden met andere vormen. Probeer daar ook de sport zelf zeg maar meer aan te laten sluiten bij andere doelgroepen. Dus dat vind ik dan ook nog wel een tip. Ja, zeker. Ja. Ik vond het idee van het panel wel goed klinken. Ja. Nou ja, ik denk dat het wel goed is dat het gesprek gevoerd wordt, zeg maar. Dat jullie daar het voortouw in nemen, dat is super fijn. Ja, eens. Ja. En Erik, volgens mij hebben wij ook een overzichtje van wat wij als bond allemaal kunnen bieden. Ja. Dus ik weet niet of dat ook in beeld kan worden gebracht. Ja, dat zijn volgens mij een aantal haakjes in onze deels reguliere verenigingsondersteuning, die wel erop gericht zijn om naar hockey overal van iedereen en om langzaam meer inclusiever en diverser te worden.
En die kan ik wel eventjes noemen volgens mij. Ja. Dus er zijn een aantal die zullen jullie thuis nu ook deels zien. Hè? Nou, bovenaan staat die, hè, de Hockey Foundation. Misschien goed om toch nog even het originele vertrekpunt te noemen. Heel blij dat we vorig jaar ons eigen contract met de Rabobank met 10 jaar konden verlengen. En gezamenlijk met de Rabobank de ambitie hebben uitgesproken om in 2030 naar 30 nieuwe verenigingen in wijken waar hockey niet gebruikelijk of niet vanzelfsprekend is te gaan doen. Leiden tot 10.000 extra kinderen als doel in 2030. Dus dat is denk ik een belangrijke. Nou, de andere, wat natuurlijk steeds... Mag ik op de Hockey Foundation nog iets toevoegen? Zeker. Inderdaad? Van, je kan daar ook heel concreet mee helpen. Hè? Want dat was nog even vraag 3 van wat heb je voor verzoek. Wij hebben bijvoorbeeld heel hard trainers nodig. Want die scholen willen heel graag. Maar ja, een maatje kan niet alles alleen doen. Dus we hebben heel veel trainers nodig. Maar je kan ook breder helpen. Wil je met je club inderdaad de pleintjes op... en wil je een soort satellietclub in een wijk op gaan zetten... Of je wil überhaupt een nieuwe club op gaan zetten... of je wil een bestaand bestuur, zoals wij dat nu doen... met Amsterdam Dynamics van al een initiatief. Dan kan dat. Dus dan kun je mailen naar helpmee@hockeyfoundation.nl. Dus dat zou ik zeker aansluitend op dit punt nog even willen benadrukken. Geef jezelf op als je trainer bent of bestuurslid en je wil helpen... of je wil met je eigen club iets ondernemen... in samenwerking met de Hockey Foundation die dit doel ondersteunt. Feel free. Ja, nee. Ja. Heel fijn en dankbaar. Dus ik wou nog even heel fijn en dankbaar, want voortschrijdend inzicht inderdaad is ook dat het niet alleen maar sec nieuwe verenigingen van scratch hoeven zijn, maar het kunnen ook bestaande verenigingen zijn die satellieten of deels dingen gaan doen. Dus we verwachten dat Nijmegen de eerstvolgende volgende is. Nee, dat is een grapje. Nou ja, ik weet wel dat ze... Dat slaat altijd aan in Nijmegen. Ik weet wel dat er in Arnhem vergevorderde initiatieven zijn. Dus ja. Oh, dat stimuleert wel. Ja. Dus Nijmegen gaat heel snel. Nee. En wat natuurlijk een hele mooie bloeiende kant in de hockeysport al jarenlang is... is de aangepaste hockeysport, het para-hockey. Dus GLG ENA hockey. Dus daar kunnen jullie altijd voor bij ons terecht om groter te groeien, ook een afdeling te beginnen. Of wat je daar ziet is dat, eigenlijk aansluitend op wat jij net zelf zei, dat daar al, omdat de doelgroep in aantallen en omvang niet zo groot is als de reguliere hockey's, dat je daar al ziet dat er samenwerkingen tussen verenigingen zijn. Dus dat ze het samen op één vereniging doen. Nou, je ziet de samenwerking Alliantie Gelijk Spelen. Die is volgens mij al een aantal keer voorbijgekomen. Wat hier wellicht helaas een beetje bij hoort, is dat mensen die zich niet fijn voelen ook ergens terecht moeten kunnen komen. Hè? Dus we hebben vertrouwenscontactpersonen bij de bond helaas toch ook gewoon actief zijn om dat soort dingen te doen. Dus maar het is wel goed voor vereniging om dat te weten, want daar is ook hulp en ondersteuning bij als er dingen ook zich op verenigingsniveau afspelen. En wij hebben helaas, maar ook goed, meer ervaring daarmee. Dus kunnen verenigingen daar doorgaans ook goed bij helpen. Nou, sportiviteit en respect, daar is het ooit mee begonnen. Hè? Het WK in 1998, onze voorgangers hebben daar als een soort legacy zijn daarmee gestart. Dus dat is hartstikke goed. Nou, de strategiesessie voor verenigingen met misschien de toevoeging van hoe kunnen we specifieker helpen, hè, op het gebied van inclusiviteit en diversiteit. En wat we wat echt een kerndeel van onze nieuwe strategie is nieuwe andere doelgroepen en sowieso... ontwikkelt het zich door in de maatschappij, hebben andere behoeften dan de traditionele hockeyer die 22 keer 11 tegen 11 speelt op zaterdag of zondag. Ja. Dus dat is de grote slag die we met z'n allen moeten slaan om iedereen welkom te heten en dat ze denken van hey, dat is ook op mijn tijdstip, op mijn vorm, mijn manier welkom. Dus moeten we dat boeien en binden van verschillende doelgroepen via een steeds breder palet gaan doen. Nou, Funky is aangepast, het Funky-traject. Mede bedoeld om het ook voor jongetjes bijvoorbeeld aantrekkelijker te maken. Ja. Maar ook het breed motorische aspect wat goed is voor kinderen. Dat ze meerdere sporten doen, meerdere soorten bewegingsvormen om dat er goed in te brengen. Funky is onze snelst groeiende... trainingsgroep, zeg maar. Dus het sluit ook heel erg aan. Er zit nog een ander voordeel aan jong
je leden werven, is dat je ze vaak ook dan langer door de vereniging meeneemt. Dus ook in het binden is Funky ook een heel mooi startpunt van een lang verenigingsleven. Dus wij zetten ook heel veel in op Funky. Ja. Nee, dat is denk ik heel goed en verstandig en heel fijn. En stiekem zijn we daar in de aanpassing van de die noemde je net al, de piramide van de jongste jeugd. Hè, zijn we stiekem ook nu tegelijk begonnen met voetbal en niet een jaar later. Hè? Dus dat is ook want zowel bij jongetjes als meisjes kan je ze anders kwijt zijn en niet meer terugkrijgen. Ja. Want voetbal is ook een hartstikke leuk sport, weet je? Dus dat maakt ook niet uit. Maar om je zelf wel slim te positioneren, is het goed om op dezelfde leeftijd te beginnen. Nou, fit hockey en walking hockey. Zoals jij net noemde, inderdaad, walking hockey, wat walking voetbal al relatief groot was, zijn we walking hockey relatief later gestart, maar begint nu succesvol te zijn voor de echt oudere leeftijden. En mensen die vroeger veel en goed gehockeyd hebben. Volgens mij oud-international Hans Weusthof, die ik in het voorgesprek ook al noemde, is een van de pioniers van het walking hockey in Nederland. Als een oud-international ervoor openstaat, zoals Sjaak Zwart in het voetbal, dan is het opeens oké, hè, dat je niet meer hoeft te rennen. Zo is het misschien bij Nijmegen ook wel een beetje gegaan, dat weet ik niet. Nou, je hebt de aparte verenigingen, want de 60-plussers kunnen niet altijd meer in... is er voldoende aantallen op verenigingsniveau. Dus je hebt de vereniging, de 60-plussers, en je hebt de dames 55-plussers. Die misschien ook wel in het kader van inclusiviteit zelfs met elkaar in gesprek zijn om te fuseren. Misschien komt er dan ook nog wel een genderneutrale afdeling ooit. Dus daar zie je ook trends en ontwikkelingen. En de masters en grandmasters, zoals die noemen, die ook internationaal actief zijn. Daar werken we dan ook weer mee samen en we proberen elkaar te versterken. Dus dat zijn een beetje de verschillende doelgroepen. En tot slot, wat we vandaag ook denk ik deels doen, en voor open moeten staan om dat op een breder palet aan onderwerpen te doen, is webinars, bijeenkomsten, informatie, praten, luisteren, et cetera. Dus dat is volgens mij onder andere wat wij kunnen doen. En benader ons ook gewoon als je andere vragen hebt of iets vindt. Ja. Ja, en het is ook echt belegd in de complete breedte van de organisatie. Dus we kunnen één contactpersoon geven, maar volgens mij ook kijken op de website knb.nl/medewerkers. En zie wie overal mee bezig is. En of vraagt als vereniging zijnde eventueel aan je accountmanager als je een specifieke vraag hebt. Die kan je altijd op een goede manier doorverwijzen. Eline, heb jij in de tussentijd nog vragen binnengekregen? Nou ja, nog één vraag die ik nog niet had behandeld. Dat was eigenlijk van Katlijn over de jeugd betrekken bij de vereniging echt. En zij was benieuwd of de tafelgasten hier ervaring mee hebben. En ik denk dat het misschien voor Peter wat vroeg is in de vereniging. En voor Willem in de studentenvereniging ook weer. Zeker niet. Het leuke is, ik vertelde net over Funky is onze snelst groeiende trainingsgroep. En het leuke is dat de oudere kinderen die ook in ons competitieteam zitten, die het langst eigenlijk bij onze vereniging bezig zijn, nu helpen bij de training van de jongsten. Dus als je in die zin betrokkenheid, jeugdbetrokkenheid ook weer hebt, dan... Ja, ik weet niet of dat helemaal de vraag was, maar ik denk dat zeker helpt. En op die manier zit er ook een stuk binding van die jeugd, dat ze betrokken zijn in het training geven aan de jongste groep. Ja. Ja. En enthousiast worden voor hockey en lang blijven. Ja. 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 Ja, je ziet volgens mij dat een aantal verenigingen hebben of jeugdvertegenwoordiging in het bestuur, of hebben een aparte jeugdbesturen die meedenken met de verenigingen. Een jeugdpanel kan ook. Hè? Dus er zijn allerlei vormen voor te bedenken. Ons shirt is tot stand gekomen met onze jeugdleden. Die hebben dat zelf ontworpen. Dus betrek ze er vooral bij. Daarom is het waarschijnlijk ook mooier dan... Daarom is het het mooiste hockeyshirt geworden. Ja, het mooiste hockeyshirt van Nederland. Ja. Mike, hebben jullie bij Nijmegen ervaringen met het betrekken van jeugd, ook bijvoorbeeld bij de beleidsvorming? Nou, dat weet ik eerlijk gezegd niet. Ik heb daar niks van gehoord. Maar ik weet dat niet, omdat ik pas een paar maanden in deze functie zit. En niet mijn hele leven al hockey, zeg maar. Nee. Dus ik ben niet helemaal doordrenkt van de vereniging. Nog niet.
Dus dat weet ik niet. Maar wij hebben als missie of slogan, zeg maar, een leven lang hockey. Dus ik kan me er wat bij voorstellen dat er lijntjes zitten. Ja. Liggen naar adviesraden in de jeugd. Maar als die er nog niet zijn, dan zal ik het eens opperen. Ja. Mooi. Nee, ja. Ja. En dat vanuit de chat op dit moment verder geen vragen. Nee. Helemaal goed. Dankjewel, Helien. Zijn er bij jullie nog ideeën? Dingen die je nog kwijt wil? Een laatste boodschap? Nee, zijn er bijvoorbeeld thema's die mensen in de chat of bij de verenigingen vinden, bijvoorbeeld onder specifieke onderwerpen die we gemist hebben, die we niet geraakt hebben vandaag? Ja. Of hebben jullie die? Zijn alle vier de onderwerpen uit jullie? Die zijn zeker alle vier langsgekomen. Nou ja, seksuele veiligheid natuurlijk niet echt heel erg, maar nee. Dat is ook wel een studentenwereld probleempje. Ook daarbuiten is het wel een probleem, maar op een andere schaal. Helaas is dat, komt dat af en toe ook wel voor, ja. Via de kant van de vertrouwenscontactpersonen, dat daar op andere manieren, ja. Ja, nee, zeker. Maar dat is dus ook nog een ding wat ik vind horen bij inclusiviteit en diversiteit. Want dat hoort echt bij een veilige sportomgeving. Ja, en wat ik, het is misschien goed dat je het zegt, wat ik daar zelf heel erg van vind, is dat ik sta liever als hockeysport 3 keer extra voor schut, omdat er een casus naar buiten komt, dan dat er 1 casus onder de pet blijft. Dus laten we met z'n allen proberen om ervoor te zorgen dat mensen zich in ieder geval veilig genoeg voelen en weten waar ze dan terecht kunnen. En dan kunnen ze altijd bij de vertrouwenscontactpersonen van de bond kunnen mensen terecht. Dus dat is, En helaas is dat de samenleving. En de samenleving zit in de hockeysport. Dus niet alleen in de studentenwereld, alle kanten van onze samenleving. Ja. Wij hebben nog wel een kleine kwestie op de club. In het D-kamp wordt altijd gezongen op de zondagmiddag. En dan is het een soort traditie dat de jongens tegen de meisjes gaan zingen en dat het opbieden tegen elkaar, dat dat steeds harder wordt. En dan moet er natuurlijk een winnaar uit de strijd komen. En nu is er een ouder opgestaan en die heeft er bezwaar tegen. Omdat het, de jongens tegen de meisjes. Blijkbaar is er een strijd onderling voeden we ze zo op. Ja, en de meningen zijn nogal verdeeld over of dat inderdaad zo is en of het kwalijk is. Dus ik ben dan wel benieuwd hoe jullie daar tegenaan kijken. Ik denk dat het heel lastig is, ook omdat wij deze cultuur niet kennen. Dus ook niet erg bekend mee zijn. Ja, ja. Dus dan wil ik ook niet te snel iets zeggen wat nergens op slaat. Ik weet het niet zo goed. Zeg maar. Misschien zijn er kinderen die er wel een vervelende ervaring mee hebben. Ik zou dat dan eerder uitvragen, hoezeer dat aanwezig zit. Mm-hmm. Want in principe als iets gewoon voor plezier gebeurt, dan zie ik nergens een probleem. Maar ik zou dat dan toch nog uitzoeken. Ja. Dus meer aan de kinderen vragen. Ja, stel de vraag aan de kinderen. Vind ik goeie. Ja. Dat is inderdaad een goeie. Dat sluit ik wel een klein beetje aan. We hebben het dus wel aan ouders en commissies en zo gevraagd. We hebben het best breed uitgevraagd. Dat is, Ja. Maar kinderen hebben zeker mening. Absoluut. Ja. Nou, op basis van het zingen zou dat ze enthousiast zijn. Ja. Maar misschien is dat ook een groepsdruk. Dat kan ook nog. Ja. Inderdaad. Nou. Of een minderheid van kinderen kan er iets minder leuks van vinden. Maar dan misschien vind je daar dan met kinderen wel betere oplossingen dan met ouders. Maar nu ga ik een heel gevaarlijk terrein in. Hè? Dat is misschien nog wel. Laat inderdaad bedenk de oplossing met de kinderen. Met de kinderen inderdaad. Ja. Maar het is wel ook een voorbeeld van misschien wel van dingen die een traditie zijn waar je niet meer bij stilstaat en nu bij gedwongen wordt bij stil te staan door zo'n vraag. Ja. Hè, die vanzelfsprekend zijn geworden. En dat daar dus, hè, los even van dit voorbeeld van die waar mensen misschien wel aanstoot aan nemen of niet passend vinden. Dus ja, ik vind dat wel. Het is wel een voorbeeld van de vanzelfsprekendheden die in je club of in je sport of zitten. Om daar eens bij stil te staan. Van is dit voor iedereen leuk? Ja. En dan kun je als oplossing inderdaad bedenken. Ga dat dan eens met het leidend voorwerp zelf bespreken. En dat zijn die kinderen. Ja. Ja.
waarbij je ook niet gelijk volgens mij schuldig hoeft te voelen. Want het is een goed bedoelde traditie die waarschijnlijk daarom staat. Ja, dus daarom. Je niet, ja. dat, zo zou ik hem maar ook weer niet aan willen trekken als vereniging, denk ik. Maar ik begrijp dat. Ja. Ja. Nee, maar het gaat veel meer stilstaan bij de vanzelfsprekendheid, zeg maar. Dat je erbij stilstaat en dat je erover in gesprek gaat. En dan hoeft helemaal niet te uitsluiten de oplossing te zijn dat er niks meer kan. Integendeel, maar het feit dat je erbij stilstaat en dat je ernaar luistert en met elkaar erover hebt, is denk ik heel goed. Ja. Ja. Marcel heeft daar ook nog een aanvulling op in de chat. Want die stelt dat het er wel aan ligt hoe je de vraag stelt. Of dat in een groep wellicht een minderheid zoals wij, ja, inderdaad. De groepsdruk. Ja, ja, dat is het. Ja. Ja. Nee, ja. Heeft hij, ja. Met zo'n gesprek, ja, moet je ook een veilige omgeving creëren met de kinderen. Ja. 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 Absoluut. Heb jij nog een laatste vraag, Eileen? Nee, op dit moment niet. Nee. Nee, okay. Je overvalt me. Nee. En vanuit de chat op dit moment ook geen nieuwe vragen meer. Dus dat is mooi. Ik denk dat er ook heel veel al... heel veel besproken. Ja. Heel veel tips en dingen tussendoor. En heel veel mooie dingen benoemd. Ik hoor inderdaad gesprek aan gaan, podium bieden, luisterend oor. Drempels in kaart brengen ook. Drempels proberen weg te nemen. Heel veel tips. Nou, eigenlijk heel... Dan wil ik gaan afsluiten als jij het goed vindt. Dat vind ik goed, ja. Ik denk dat het een heel waardevol webinar is geweest. Ja, op een technisch glitchje na aan het einde. Maar ja. Dat hoort erbij, denk ik, als je digitaal bezig bent. Nou, dan wil ik alle mensen thuis eigenlijk heel erg bedanken voor jullie vragen en opmerkingen en deelname. Fijn dat het toch ook op gang is gekomen, alle vragen. En alle mensen aan tafel, Erik en Maaike en Willem en Peter, heel erg bedankt ook voor jullie bijdrage. Volgens mij hele mooie input en hele mooie voorbeelden waar we allemaal iets van kunnen leren. En dan wil ik aan jullie nog vragen, als het goed is, wordt straks in de chat een linkje gedeeld naar de evaluatie. Altijd fijn om weer terug te krijgen, wat kunnen wij weer dingen van leren. Vul die vooral ook in. De opnames worden later gedeeld ook via de mail. Dus deel ook deze webinar met de mensen binnen de vereniging waarvan jij denkt, ja, jij moet dit horen. En misschien binnen je vereniging, maar misschien ken je ook nog wel andere verenigingen of mensen binnen je netwerk waarvan je zegt, luister hiernaar en laat je inspireren. Hartelijk dank voor al jullie bijdrage en wellicht tot de volgende keer weer. Dank. Ja, bedankt. Dank je wel.